spreken, mag ik tegelijkertijd plaatsnemen? En elkaar ondersteunen. Ja, ik nodig ze wel uit. Ja. Dames en heren, het is 8:00. Ik open hierbij de 11e vergadering van de Raad van de gemeente Hattem. Ik wens u allen van harte welkom, heet u allen van harte welkom. Goed gevulde publieke tribune. En ook degenen die thuis meekijken. Voor degenen die hier vaker komen, u merkt dat de geluidsinstallatie veranderd is. Dat is even wennen. Als voorzitter heb ik er een knopje bij gekregen, namelijk om u het zwijgen op te leggen. Daar zit een apart knopje voor, dus wat dat betreft... Ja, dat gaat de goede kant op. Vandaag, met die nieuwe geluidsinstallatie, nog geen volledige digitale vastlegging, maar met een transcriptie zoals het heet. Was ook vorige vergadering zo het geval. Dus mijn verzoek in uw richting is duidelijk te spreken, zodat degene die het uitwerkt dat ook goed kan horen. Ik zal proberen me eraan te houden u iedere keer bij naam te noemen als u het woord krijgt. Dat is voor degene die het uitwerkt ook wel zo handig. En we gaan kijken of dat goed gaat lukken. Dat waren mijn mededelingen, behalve dan dat ik me wat verontschuldig voor een heese stem. Dat heeft te maken met toch de wat frisse wind bij alle herdenkingen van de afgelopen dagen. Dus dan, het waait door je pak heen, letterlijk. We komen bij het vaststellen van de agenda. En ik wil op verzoek van de Raad ook toevoegen aan de agenda de punten 11a, laagvliegroute Lelystad Airport. En 11b, een motie vreemd aan de orde van de dag. En die gaat over rotondes. En niet zozeer als verkeersbelemmerende maatregel. Maar datgene wat er midden in die rotonde staat, u zult het straks zien. Het verslag van de vergadering van 11 maart. Ik wil u eigenlijk voorstellen om dat verslag door te schuiven naar de volgende vergadering. Ligt een beetje aan mij. Het is een transcriptie en als je hem terugleest, denk je, er zijn toch wat woorden verkeerd opgeschreven. En als u mij vergunt, gevieren mij vergunt, dan laten we er even een redactieslag eroverheen gaan. Om er dan echt goed verslag van te maken. Dus dat geldt voor allebei de verslagen. Het gewone deel en het vertrouwelijk deel. Dan komen ze, als u ermee akkoord gaat, terug in de volgende vergadering, maar in een wat gepolijste vorm. Is dat akkoord wat u betreft? Voer je af. Mogen we nog wel een opmerking naar aanleiding van maken of dat nog niet? Ja, doet u maar. Ja, als die relevant is voor... Ja, het is meer in verband met de snelheid. Ja. En, de vraag was eigenlijk hoe is het... Meneer Kers, stelt die vraag. Dank u wel, voorzitter. Hoe is het besluit opgepakt in zaken het eerste IKC-cluster, waarbij we doelen op het tijdspad voor het haalbaarheidsonderzoek van het IKC en het haalbaarheidsonderzoek en ruimtelijk integraal plan voor het hele gebied rondom het IKC-cluster in combinatie met wonen en zorg. Dus dan gaat het vooral om de snelheid. Ik kijk even of een van de wethouders daar een kort antwoord op kan geven. Ik zit allebei te popelen, zie ik. Drie wethouders bij elkaar, dat moet helemaal lukken. Voorzitter, zeker te popelen. We hebben vanmorgen daar ook alweer een overleg over gehad. Waar ik even met mijn collega over sparde, is dat we vanmorgen een aantal afspraken hebben gemaakt om mensen uit te nodigen voor een bijeenkomst. En die hebben we nog niet uitgenodigd. En om dat nou via deze weg zo aan te kondigen is ook wat vreemd. Dan gaat die uitnodiging niet via de geëikte route. Dus dat is zoeken. Tegelijkertijd hebben we wel een processchema. En misschien dat collega Schipper daar iets over kan toelichten. Wethouder Schipper. Ja, wat we als gezamenlijke portefeuillehouders beogen is dat we eigenlijk naar één ontwikkeling willen gaan voor dat hele gebied. Met alle drie de functies die daar mogelijk worden gemaakt. Dus onderwijs, zorg, maar ook nog kijken van is er nog ruimte voor een programma voor wonen. Dus dat is een integraal gebiedsontwikkelingsproces wat we eigenlijk in één keer willen oppakken met daarbij eerste instantie kijken naar wat is nou eigenlijk de droom die we hebben als gemeente op die locatie. En die dromen die zijn nog wel verschillend, maar kunnen wij daar nou een gezamenlijke droom van maken wat we dan verankeren in een stedenbouwkundige visie. En die stedenbouwkundige visie die willen we eigenlijk voor de zomervakantie willen we die proberen op te leveren. Dat is een hoog ambitieniveau. Want dat hangt inderdaad samen af met heel veel factoren en actoren ook met name. Maar dat is wel de ambitie die we hebben. Dus eerst kijken naar wat is nou de droom, wat voor functies komen naar thuis. We hebben bijvoorbeeld ook diverse intentieovereenkomsten, die willen we ook meenemen in dat hele proces. En daarna kijken hoe kunnen we dat
door te tekenen en te rekenen, want het gaat ook om een goede financiële onderbouwing daarvan, om te kijken of we dat in een stedelijk plan kunnen gieten. Dus dat is ons inzet. Mevrouw de Broekhuis, ik zie u knikken. U voegt daar nog iets aan toe? Nee, ik heb er helemaal niets meer aan toe te voegen. Het projectplan was al opgezet en daar zijn vandaag zeg maar een aantal data aangehangen. En we gaan het in zijn totaliteit bekijken. Dus niet alleen onderwijs, wonen en zorg in één plan. Dank u wel. Andere vragen naar aanleiding van het verslag? Nee, dan komt hij de volgende vergadering terug. Het spreekrecht voor de inwoners. De dames Poortman en Jurriens hebben gevraagd ten aanzien van agendapunt 10 is dat. Dat is het ijsbaanterrein, uitloopgebied Asserade IJsbaan. Het woord te mogen voeren en ik geef u beide hier het woord. Ik zeg even bij de spelregels zijn dat u knikken. U kent de raad van dichtbij. 5 minuten per persoon. Oké, bedankt. Hartelijk welkom allemaal. Ik ben vrijwilligste van Hof van Blom en van de buurt bij de ijsbaangebouw. En nou moeten wij per 1 juni, als het goed is, de ijsbaangebouw uit. En dat vinden we heel erg. Er komen ongeveer zo 50 mensen in de week bij ons of koffie drinken of een spelletje spelen. Of dat we een keer kerstbakjes maken of bingo spelen. Dus dat is voor ons echt heel erg moeilijk. Voor de bewoners ook. Sommigen zijn al heel erg verdrietig. Wat wij natuurlijk ons heel erg aantrekken, omdat dit al de tweede keer is dat ze weer verplaatst worden. Er komen bij ons ook veel mensen van buitenaf, die dan bij ons ook gezellig een kopje koffie komen drinken. En ook vooral veel mannen. Want mannen die gaan niet zo gauw bij een andere vrouw op de koffie, maar wel in zo'n groep. En ze vinden dat echt mooi. Ze houden er elke dinsdag rekening mee dat ze koffie bij ons komen drinken. En het zou heel erg jammer zijn als er niet wat vervangen zou worden. En dat is ons in het verleden ook beloofd, dat er wat anders zou komen. Maar ja, tot aan heden hebben we nog steeds het gevoel, een paar weken en we staan op de stoep. En dat vinden we heel erg. Dus er wordt eigenlijk van alles georganiseerd. Wij houden ook die sociale contacten. Als de mensen niet zijn, houden we in de gaten of ze ziek zijn of in het ziekenhuis liggen. Of dan sturen we nog een kaartje. En dat vinden we heel erg belangrijk. Want 50 mensen van onze gemeenschap vinden we toch heel erg veel. Dus graag zouden we toch hier zo snel mogelijk een oplossing voor willen hebben. Dat we in ieder geval zekerheid hebben. Dank u wel. Bedankt. Mevrouw Jurriens. Dank u wel, voorzitter. Aan het college en de leden van de raad. Vanavond maak ik gebruik van het spreekrecht om het volgende onder uw aandacht te brengen. Een van de agendapunten is de afronding van het uitloopgebied Asserade IJsbaan. En daarbinnen zit de kredietverstrekking voor verhuizing en verplaatsing van het ijsbaangebouw. Dat betekent dat de bewoners van de aanleunwoningen van de Hof van Blom, het Uilennest en de wijk met ingang van 1 juni niet meer in het ijsbaangebouw terecht kunnen. Ik wil eerst even een korte historische terugblik geven. Op 16 februari 2015 zijn de bewoners van woonzorgcentrum Hof van Blom verhuisd naar de Venus in Zwolle. De bouw zou een goed jaar duren. De bewoners van het aanleunwoningenproject, behorend bij het woonzorgcentrum de Hof van Blom, namen tot 16 februari 2015 deel aan alle activiteiten die georganiseerd werden in de Hof van Blom. Voor hen werd na die datum een oplossing gezocht in de vorm van het op- en neerreizen naar de activiteiten in de Venus. Hiertoe werd een rolstoelbusje ingezet. In de praktijk bleek dat voor de bewoners niet mee te vallen. Soms moest het busje meerdere keren heen en weer rijden, lange wachttijden en een groot deel van het jaar gedurende dat wachten gebeurde dat in een koude hal. In overleg met de kwartiermaker van Driezorg en met de directeur van de Van Heemstra School werd een koffieochtend georganiseerd in de Van Heemstra School. Een groot succes, maar het was maar één dagdeel in de week. Na een verloop van tijd bleek de koffieochtend overlast te geven en men had de ruimte nodig voor onderwijsactiviteiten.
Het bestuur van de ijsbaanvereniging werd door de kwartiermaker van Driezorg benaderd en de bewoners konden daar voor de koffieochtend terecht. Inmiddels sloten bewoners van het Uilennest en uit de wijk aan bij de koffieochtend. Door de veranderingen in het zorglandschap heeft Driezorg in overleg met SWH de activiteiten in het ijsbaangebouw overgedragen aan SWH. Inmiddels is de koffieochtend uitgebreid met de spelletjesochtend. Soms worden er lezingen gegeven, film gekeken, etc. Beide ochtenden zijn een succes en zelfs voor uitbreiding vatbaar. Per 1 juni aanstaande is het ijsbaangebouw niet meer beschikbaar voor SWH, CQ, de bewoners van de Hof van Blom, het Uilennest en de wijk. Wij als vrienden van de Hof van Blom, waarvan ik in die hoedanigheid hier zit, hebben vanaf het moment dat Nijhuis de Hof van Blom gekocht heeft, veelvuldig contact gehad met de commercieel en economisch manager van Nijhuis. Op 8 april jongstleden hebben we nog een gesprek gehad met de projectontwikkelaar Wout Haasjes. Naar aanleiding van wat er nu gebeurt hebben wij een mail gestuurd aan Nijhuis Bouw. Ons doel was en is, naast her- en nieuwbouw, de zorg voor de bewoners van de aanhuurwoningen. Niemand heeft destijds kunnen bevroeden dat de weg naar her- en nieuwbouw met zoveel obstakels geplaveid zou worden. Destijds hebben wij onze zorg voor bewoners onder de aandacht gebracht bij Mark Bloekhuizen, de commercieel manager, en Arno Kattenpoel, de economisch directeur van Nijhuis. Zij hebben ons destijds verzekerd dat indien nodig een oplossing gezocht en gevonden zou worden voor een plek waar de bewoners van de Hof van Blom terecht kunnen voor activiteiten en ontmoeting. Wij pleiten er dan ook voor dat de meest voor de hand liggende partijen, de gemeente en Nijhuis, om de tafel gaan zitten om tot een snelle oplossing te komen. Een oplossing die tijdelijk hoeft te zijn, omdat wanneer het baken gebouwd is, daar ruimte is voor SWH, waarbij dus de wijkbewoners, aanleunwoningen, etc. betrokken worden. Wij als vrienden van de Hof van Blom willen indien nodig en waar mogelijk een steentje bijdragen in de sfeer van financiële ondersteuning van activiteiten. De bewoners, vrijwilligers en wij als vrienden van Hof van Blom zullen natuurlijk de ontwikkelingen met belangstelling volgen. Voor de deelnemers aan de activiteiten heeft het mogelijk wegvallen van de activiteiten een grote impact. En wij hopen dat u vanavond de onrust die bij hen is ontstaan weg kunt nemen. Dank u. Dank u wel. Een enkele vraag? Enkele vraag. Misschien aan jullie beiden. U heeft misschien zelf ook al nagedacht of er misschien een alternatief is. Kan ik mij voorstellen. Zou u ons daar kunnen delen van of u misschien mogelijkheden ziet die, en ik denk dan aan bestaande mogelijkheden die er zijn, om daar iets in te doen? Nee, want er werd al gesuggereerd van kan het niet in het huidige aanleunwoningcomplex, het atrium. Maar het aanleunwoningcomplex is een blok woningen van aanleunwoningen. Die hal is voor de aanleunwoningen. En het zou vreemd zijn als je daar iedereen toeliet. Hè. Er is een soort beveiligingssysteem en dan zou je allerlei activiteiten gaan ontwikkelen. Ook al zou je dat willen, het is een totaal ongeschikt gebouw, geen verwarming. Dus dat is niet een oplossing. Daar hebben we aan gedacht. Anderen riepen, ga naar het oude ABN AMRO gebouw. Nou, dat is een te steile helling. Wij moeten nu al heel vaak bewoners per rolstoel naar de koffieochtenden vervoeren. En ik heb wel een oplossing. Ga om de tafel zitten, zet er een paar keten neer. Als het ijsbaangebouwtje weg is, is er aansluiting van water, gas, elektrisch. En ga met elkaar om de tafel zitten en kijk hoe je de... misschien heeft Nijhuis nog een keuken staan, kan de gemeente iets faciliteren. En wij als Hof van Blom, vrienden van, willen ook daarin meedoen. De vroegere bibliotheek, want volgens mij kwamen de ouderen daar ook. Is dat nog een optie? Ik wil even voorkomen dat u in debat gaat hoor. Dus feitelijke vraag, dat is akkoord, maar dat is vraag waar je voor bedoelt. Misschien een kort antwoord op deze vraag, dan draai ik het door. Ik denk dat het bijna hetzelfde is. En als u over de brug wilt komen, ik weet toevallig hoe hoog de huren vroeger waren van de bibliotheek. Lijkt me niet een echte oplossing. Ik denk dat een paar mooie keten, et cetera, dat misschien het meest succesvol is. En ook op zeer korte termijn gerealiseerd kan worden. Kijk rond, de Juk. Ja, dank u wel, voorzitter. U gaf net aan, zeg maar, dat de activiteiten overgedragen zijn aan Stichting Welzijn Hattem. Dat is een professionele instelling. Ik zou me kunnen voorstellen dat die ook een idee heeft. Hoe zit het met afstand? We hebben natuurlijk de Marken, waar de Stichting Welzijn Hattem zijn thuisplek heeft. Zou dat een mogelijkheid kunnen zijn als tijdelijke oplossing? En een tweede vraag die ik eigenlijk heb is van...
is het zeker dat in de nieuwe situatie van Hof en Blom het Baken of wie dan ook om niet ruimte gaat bieden aan deze groep. Want dat vind ik eigenlijk wel een hele belangrijke. Kijk, zodat we echt duidelijk krijgen dat het iets tijdelijks is. Ik snap uw punt en ik ben ook van mening dat daar een goede oplossing voor moet komen. Alleen, dat bleef nog even bij mij hangen. Heeft de Baken ook tegen u gezegd van, of tegen SWH misschien in dit geval van, ja hoor, dat gaan we regelen, dat komt voor elkaar. En hoe kijkt u aan tegen tijdelijk de marken? Nou, Jurgens? Het Baken, wij zijn natuurlijk ook in gesprek met de SWH, want wij zijn als vrienden van heel erg actief geweest in allerlei gesprekken en samenwerkingsverbanden. En ik denk dat de wethouders dat ook kunnen beamen, dat er ruimte komt voor activiteiten voor ouderen uit de wijk onder regie van SWH. SWH gaat daar huren. En net als naar de Venus is het naar de markt gegaan voor al die ouderen. Dan moeten al die mensen in rolstoelen, in busjes, sommigen met auto's. Nou, ik denk dat tegen de tijd dat we koffieochtendje gaan organiseren of sjoelen of wat dan ook, dan kunnen we alweer naar huis. Dus echt voor de lichamelijke problemen van veel ouderen geen oplossing. Is het echt een brug te ver. Dat is echt spijtig, maar het is zo. De heer Havenga. Ja, dank u wel, voorzitter. De heer Jupp heeft in feite de vraag gesteld die ik ook had willen stellen. Ik had hem ook willen laten voorafgaan door even mijn waardering uit te spreken voor al het werk wat u doet. Want dat voorziet wel in een belangrijke behoefte en voor de constructieve opstelling, want die proef ik wel. Dank u wel. Dank u wel. Nou, het eerste inhoudelijke agendaonderwerp dat gaat over de verplaatsing van de ijsbaan. Naast uiteraard de benoeming van de interim griffier. Dat is eigenlijk het eerste belangrijke punt. Excuus. Dus ik ben zo aan de beurt, wat dat betreft. Dank u zeer. Ja, misschien voor degenen die op de tribune zitten in de raad, ben je altijd wat strakker als het gaat om het vraag- en antwoordspel met de inwoners. In de commissie is daar meer ruimte voor. Dus vandaar dat het allemaal wel even wat staccatoer is. Het vraaghalf uurtje. En de vorige keer was VVD de eerste. Nu beginnen we bij D66. De heer Kort. Ja, dank u wel, voorzitter. Enige tijd geleden hebben wij in het vraaghalf uur gevraagd om een statusoverzicht met bouwactiviteiten in Hattem. Bijvoorbeeld om dat eens per kwartaal te geven. Wij vragen hier vaak in het vraaghalf uurtje over allerlei onderwerpen ten aanzien van de bouw, Hof van Blom, de Waag, het Veen, de bouw bij de Chinezen, et cetera. En ik vroeg me af, hoe staat het daarmee? Kunnen we zo'n overzicht verwachten of ziet men daarvan af? Kijk even in de richting van de heer Schipper. Ja, misschien heeft dat te maken met de overgang van de rivier. Want ik heb hier met de oude rivier namelijk het gesprek over gehad en die zouden terugkoppelen aan uw fractie. Dus dan zal ik dat met de toekomstige nieuwe rivier zal ik dat weer erom opstarten en dat gesprek vervolgen. Maar ik heb daar een afspraak over gemaakt en ik verwacht dat het door de rivier wordt ondersteund. Volgens mij moet ik daar even bij houden. Goed. Dus het antwoord is positief, begrijp ik? Dat u afdronk. ik moet even spanning afwachten, begrijp ik. Jazeker. Ja. Ja. Mijn tweede vraag gaat. Wij krijgen steeds vaker verzoeken om fietslaadpaalpunten te hebben in het centrum. Voor de taboe van de toeristen. En wij vroegen ons af, kan dat meegenomen worden bij de herstel van de bestrating van de markt? Bijvoorbeeld in combinatie van een fietsenstalling. De heer Schipper. Ja, dat zit zeker terug in de ontwikkeling van de herrichting van de binnenstad. En met name de tweede fase gaan we daar goed naar kijken. Betekent dus dat het niet in de herbestrating wordt meegenomen? Nou, ik denk dat we moeten oppassen dat we niet al te veel functies daar op de markt gaan huisvesten. Waaronder bijvoorbeeld een hele grote fietsenstalling. Nee, maar ik kan me wel voorstellen als je tot de markt openhaalt, dat je ook meteen elektriciteitspunten kunt aanbrengen voor de oplaadpunten. Ja, dat begrijp ik. En ik denk ook dat we daar echt wel naar moeten kijken of we dat willen faciliteren. En volgens mij willen we dat met elkaar, want het is gewoon gegeven dat het gewoon steeds meer wordt gebruikt, elektrische rijden. Maar de vraag is even waar je dat wil faciliteren. Willen we dat faciliteren op de markt? Waar al best wel heel veel functies zijn. En wil je dan daar een grote fietsenstalling daar faciliteren? Of zeg van nee, we zoeken dat juist op de plekken waar we ze willen hebben staan. En dan kun je dat ook gerichter aanbieden. Dat is een detailuitwerking inderdaad. Ja.
Mijn volgende vraag is aan wethouder Hospers. Onlangs heeft de gemeente Oldebroek een prognose gemaakt voor de financiële ontwikkeling van het sociaal domein voor de komende jaren. En daarbij geven ze al heel duidelijk aan voor de gemeente Oldebroek dat dat ongetwijfeld OZB-consequenties zal hebben. Mijn vraag is, kunnen wij als gemeente ook een dergelijke prognose maken? Wethouder Hospers. Ik weet niet wat voor prognose men heeft gemaakt precies in Oldebroek en hoe die opgebouwd is. In onze begroting, zoals u weet, nemen wij onze prognoses mee zover wij die kunnen inschatten. Die nemen we mee bij de, in ieder geval periodiek, waarbij we met de commissie Sociaal Domein in speciale samenstelling bij elkaar komen. Daarbij brengen we steeds op de hoogte van de meest recente inzichten. Ik vind het lastig om te veronderstellen dat je het sociaal domein nu al zo scherp in beeld zou kunnen krijgen. Ik geloof niet dat dat mogelijk is, domweg omdat het een open-einde systeem is met ongelooflijk veel factoren die je van tevoren niet kunt voorspellen. Dus we maken natuurlijk onze beste prognose, maar de schijnzekerheid zeg maar, die ervan uit lijkt te gaan, daar ben ik wel heel waakzaam voor. Nou nee, dat beeld had ik ook. Alleen, ik verwonder mij dus over dat de gemeente Oldebroek het schijnbaar wel kan. Zou u me dan een plezier willen doen om daar eens informeren hoe men daar dan toe gekomen is bij Oldebroek? Te meer omdat Oldebroek ook een deel van onze administratie voert. Kan ik mij voorstellen dat zij iets meer kunnen zien? Nou, zoals u weet voeren zij niet de administratie voor hun eigen sociaal domein. Dus ze voeren wel de jeugdadministratie uit voor Heerde en voor Hattem, maar niet voor Oldebroek zelf. Maar dat neemt niet weg dat ik gerust met collega Vos in gesprek wil gaan om te kijken wat zij in beeld hebben gebracht en wat we daarvan kunnen leren. Goed, als u dat zou doen, graag. Ik constateer een toezegging, die nevels staan erop in het verslag. De heer Kort. En onze laatste vraag. Wij vroegen ons even af, de marktontwerpen hebben we gehad. Hè? We hebben allemaal kunnen zien wat we ervan vonden. Diverse inwoners hebben een enquête ingevuld. Maar het is ons niet helemaal duidelijk hoe het proces nou verder gaat verlopen ten aanzien van de ontwerpen. En ook vooral wat de rol van de raad daarin is. Even kort, wethouder Schipper, want dit is een korte vraag met een lang antwoord, denk ik. Dan een korte antwoord, voorzitter. Ja. Eind mei hopen wij als college een besluit te nemen en dan gaat het besluit naar uw raad toe om definitief besluitvoering te geven over de ontwerpen. Dus u heeft ook budgetrecht en het gaat hier om grote financiële investering. Dus u bent volledig aan zet. Dank je. Fractie van de PvdA. Voorzitter, mag ik een aanvullende vraag stellen? Nee, dat mag niet. Dan mag u straks het volgende rondje. Dank u wel, voorzitter. Als eerste heb ik een vraag aan wethouder Schipper. Mijn vraag is, wat is de stand van zaken met betrekking tot de woonbehoefteonderzoek? Daarnaast wordt deze ook in het tweede kwartaal verwacht af te grond te zijn. Ik naar de voorzitter, maar ik mag spreken. U mag spreken, wethouder Schipper. Ja. Ik was nog even bezig met de boekhouding. Ja, heel goed. Ja, nee, u heeft de regie op deze vergadering. Ja. Als antwoord erop, ik heb inderdaad toegezegd dat ik in het tweede kwartaal zou komen met het woonbehoefteonderzoek. We hebben daar ook meerdere gesprekken over met de diverse bureaus die ons daarbij gaan helpen. Allereerst hebben we nagedacht over de eigen vraagstelling van ja, wat wilt u nou als raad eigenlijk terugzien in dat behoefteonderzoek? Nou, ik heb ook goed geluisterd naar de verschillende meningen vanuit de fracties naar mee bij de begrotingsbehandeling toen het is behandeld dit onderwerp. Dus we zijn volop aan de slag. Het wordt wel spannend, moet ik u wel vertellen. Ik hoop dat het eind juni ook echt lukt. Maar anders zal het begin juli worden. Ik zal het tijdig aangeven op het moment dat het geval is. Waar ik wel tegenaan loop is dat u als raad natuurlijk een motie, nou ja, het was in eerste instantie een motie, maar uiteindelijk heeft het college hem overgenomen om dit onderzoek te gaan uitvoeren. Maar ik heb geen blanco check gekregen daarbij. En dat is wel iets waar ik nu tegenaan loop. En ook de ambtelijke organisatie. Maar dit onderzoek kost natuurlijk geld. Dus ik wil nu eigenlijk voorstellen dat ik aan de slag ga met het onderzoek. Omdat ik weet dat het heel breed wordt gedeeld in deze raad. Volgens mij was die bijna ook, ik weet niet of de VVD dat is. Maar volgens mij waren in ieder geval vier partijen akkoord met het feit dat het onderzoek zou plaatsvinden. Dat ik vooruitlopend op de voorjaarsnotenbehandeling het onderzoek in gang zet. Want ja, anders red ik sowieso eind juni niet. Maar daarmee geeft u dus aan dat het wel waarschijnlijk qua budget krap wordt of overschreden wordt.
Nou ja, dat hangt natuurlijk heel erg af van de offertes die je krijgt. Dus die volgen nu ook. Dat hangt ook heel erg af met hoe groot de vraagstelling is. Maar ik ga ervan uit dat ik sowieso een budget nodig heb om dit onderzoek uit te kunnen voeren. De vraag is even of ik dat binnen de bestaande budgetten kan doen, of dat ik dat bijvoorbeeld kan toewijzen aan een van de gebiedsontwikkelingen. Want ja, we maken niet voor niks een programma voor bijvoorbeeld de woonzorgzone, het veen. Nou, daar hebben we natuurlijk allemaal onderleggers voor nodig om uiteindelijk een definitief plan te maken. Nou, dan vind ik het ook wel verdedigbaar dat ik een deel van de kosten op die locaties kan boeken. Maar of het daarmee helemaal uitkomt, dat denk ik niet. En daarom kom ik bij de voorjaarsnoten terug. En nou ja, op zich is het vorig jaar in november behandeld. Is er een oorzaak voor het feit dat het misschien wel niet in het tweede kwartaal afgerond kan worden? Ja, dan loop ik al vooruit op de conclusie dat het niet gaat lukken. Ik heb een ambitie om het wel te lukken, want ik hou er wel van om een afspraak over na te komen. Maar het is wel druk in de organisatie en daar kom ik zelf wel inmiddels ook achter als wethouder. Dat ik denk van ja, ik kan wel heel graag dat willen. Maar dan moet het ook wel technisch realiseerbaar kunnen zijn. Ja, dat is ook wat het is. Maar goed, ik ga er nog wel voor. Dank u wel. En dan had ik ook nog een vraag voor wethouder Hospers. Mijn vraag is, wat is de stand van zaken van de jaarcijfers van de Marken met betrekking tot 2017, aangezien 2018 inmiddels ook achter ons ligt? Wethouder Hospers. Die cijfers zijn bij mijn weten zijn aangeleverd, zijn ambtelijk financieel wel bekijken, maar beleidstechnisch nog niet. Met andere woorden, de cijfers zijn bekeken. Ik zit even te kijken naar mijn collega's of die ook al een BMW hebben gehad. Dat dacht ik niet. De jaarrekeningen zijn bij ons binnen en wij hebben nu nog alleen een ambtelijk gesprek te voeren met de Marken in een inhoudelijke duiding. Dus de cijfers zijn al binnen, dat is het probleem niet. Alleen het moet nog afgerond worden, zodat we ook de oplegger voor u kunnen schrijven en die komt zo spoedig mogelijk bij u terecht. Ook daar lopen we tegen een aantal zaken aan met ambtelijke organisatie. In combinatie met dat het moeilijk is om tot die afspraken te komen. We onderkennen de prioriteit absoluut. En tegelijkertijd kunnen we nog geen ijs aan de handen breken. Dus ik hoop dat we zo spoedig mogelijk bij u kunnen komen met die herrekening. Want de cijfers liggen al bij ons. Ja, dank u wel. Dat was het. Dank u wel. CDA-fractie. Meneer Van Duinen, kijk even richting Jan. Ja? Ja. Dank u wel, voorzitter. Hier, Juk. Ja. Ik wil eerst beginnen met een compliment. En dat is een compliment richting de Oranje Vereniging en richting het 4 mei-comité. Ik vind dat de afgelopen dagen keurig zijn georganiseerd en ook heel goed zijn verlopen. En ook een woord van dank aan ieder die daar heel hard aan heeft meegewerkt. Dan kom ik nu richting mijn vraag in uw richting. Tijdens de herdenkingsbijeenkomst in de kerk heeft u de waarde van vrijheid nogmaals benadrukt. En u hebt ook een warm pleidooi gehouden richting de inwoners om toch vooral gebruik te maken van het stemrecht. Ja. En inderdaad, we hebben straks op 23 mei hebben wij weer Europese verkiezingen. En dat zijn verkiezingen die één keer per 5 jaar worden gehouden. 28 EU-staten en 375 miljoen stemgerechtigden. Het is natuurlijk van belang dat er wordt gestemd. En nu las ik een verhaal van minister Ollongren richting de gemeenten, waarbij zij met name de gemeenten opriep om naar de toekomst toe toch wel verkiezingsborden overal neer te zetten. Want ja, verkiezingen, we kunnen er niet genoeg zeggen. Het is het feest van de democratie. En het feest moet je vrolijk aankondigen. We hebben tijdens de gemeenteraadsverkiezingen zelf daar een speciaal besluit over genomen. En ja, ik rijd nog wel eens zo links en rechts door het land en dan zie ik af en toe hele mooie borden, keurig georganiseerd. En ik zou u eigenlijk willen vragen van, nou, zou u nog eens willen onderzoeken dat we zeg maar bij de volgende verkiezingen, welke dat ook mogen zijn, toch wat betere verkiezingsborden hebben op een eigentijdse manier. Ik heb u het voorbeeldje informeel al doen toekomen, waarbij we zonder allerlei plakmethodes toch goede PR kunnen maken voor de democratie. We gebruiken Twitter, we gebruiken Instagram, we gebruiken Facebook, we gebruiken onze lokale blaadjes. Maar voorzitter, als je hatten binnenrijdt, dan vind ik het van belang dat je ziet dat het verkiezingstijd is. En ik zou u dus willen vragen om daar nog eens nader onderzoek naar te doen, zodat we bij de volgende verkiezingen wellicht weer een modern eigentijdsbord bij de entree van hadden. Dank u. Wilt u dan de Europese verkiezingen? Voor alle verkiezingen, ja, ik denk dat de termijn tot de 23e te kort is. Maar er komen de komende jaren vast nog wel weer landenverkiezingen aan, zeker weer gemeenteraadsverkiezingen en zelfs de volgende keer weer provinciaal. Dus we hebben het nu 2 keer laten lopen en ik zou zeggen van, kijk er nog eens naar. Mag ik er een paar dingen op zeggen? Allereerst dank voor het compliment in de richting van de Oranje Vereniging plaatsvervangend. Ik zal het doorgeven aan ze. Veel
enthousiasme ingestoken en dat een los van de regen een hele mooie dag. 4, 5 mei comité idem. Ik zal ook daar uw complimenten doorgeven. Compliment nogmaals de richting iedereen die meegewerkt heeft, want ook herdenken doe je met elkaar. Dat is zonder meer. En ja, wij zijn al druk in voorbereiding met datgene wat we gaan doen, willen gaan doen. Op onder andere 18 april van volgend jaar. Want dan is het 75 jaar geleden dat Hattem werd bevrijd. Dus wij proberen ook dan een heel mooi programma neer te zetten met nou ja, medewerking van veel mensen in Hattem. Wat betreft die borden en minister Ong. Kan ik? Ja. Ja. Dit compliment, ik denk dat dat namens alle fracties is. Dus wellicht kunt u dat ook namens alle fracties doorgeven. Doe ik. Dat had ik wel geïnterpreteerd hoor. Je zult alle knikken, dus wat dat betreft. Wat betreft de minister van Binnenlandse Zaken. Kijk, het is natuurlijk heel mooi om te zien dat in een wereld die zo aan het veranderen is als het gaat om democratie, dat er eilanden van stabiliteit zijn. En het ministerie van Binnenlandse Zaken is een eiland van stabiliteit. Want wij worstelen al jarenlang met stemmachines en stemhokjes en dat soort zaken. Als er moderne, het gaat zelf over de borden natuurlijk. Mocht er een methode zijn om op een moderne manier gebruik te kunnen maken van borden om mensen warm te maken, dan zal ik dat onderzoeken. Ik wil er naar kijken. Maar dan is het dan het presidium om daar een besluit in te nemen. Dus dan komt het altijd weer bij u terug als fractievoorzitters. Is dat akkoord? Ja, dank u wel. Lijkt me uitstekend, voorzitter. Dan heb ik een vraag aan de wethouder van cultuur. Gelderland profileert zich snel met cultuur. Er zijn drie regioprofielen ontwikkeld. Eentje voor Arnhem-Nijmegen, eentje voor de Stedendriehoek, in dit geval Apeldoorn, Deventer en Zutphen. En eentje voor Ede-Wageningen. En deze regio's die krijgen geld van de provincie. En hebben daarvoor ook plannen ingediend. Het valt ons op dat de provincie vooral zet op de stedelijke culturele infrastructuur. In Overijssel zijn er 5 culturele regio's, waaronder Zwolle. Het CDA vindt het belangrijk dat de culturele voorzieningen, zoals onze musea, ook worden opgenomen in de culturele infrastructuur. En is mijn vraag, wanneer wordt Hattem of wellicht de Noord-Veluwe in deze ontwikkeling betrokken? Komt een nieuw college van GS aan, dus ik dacht, dit is het moment om deze vraag, dit punt nog eens even naar voren te houden. De wethouder van cultuur. Wethouder Schipper. Ja, ik vind het grappig. Ik zat even te kijken naar meneer Juk. Maar die meneer Juk die kijkt zo'n beetje naar de hele college tijdens de beantwoording. Maar tijdens de vraagstelling zo van, ja, wie is nou de wethouder cultuur? Maar ik ga proberen het antwoord te geven. Wij zijn allemaal heel cultureel aangelegd. Ja, ik dacht aan mevrouw Broekhuis, dat is zo'n culturele vrouw van Hattem was. Maar ik moet u moet het helaas bij mij doen, meneer Juk. Nou, het goede nieuws is dat deze mooie gemeente in de regio Zwolle zit en dat wij zijn aangemeld door de minister voor het regionale proeftuin hybride productiehuis. Dat is een aanvraag die de regio Zwolle heeft gedaan, waarvan de gemeente Zwolle eigenlijk heel veel energie in heeft gestoken om gezamenlijk te kijken naar creatieve boekplaatsen in deze regio. Nou, daar hangt een subsidie aan gemoeid. Mijn collega uit Zwolle die is daar volop mee bezig. Die heeft ook echt iets meer passie zeg maar, voor het thema. En daardoor heeft ze het ook mogelijk gekregen om voor de regio een subsidie te krijgen. En dat is erg blij ook. Daar ben ik ook erg blij mee. Want ik denk dat wij met onze musea daar ook zeker goed mee kunnen meeliften. Maar het exacte daarvan moet ik nog eens even proberen te achterhalen bij mijn ambtelijke organisatie. Maar ik zie in ieder geval dat we mee kunnen doen met deze regio. Uw vraag is ook natuurlijk, ja, kunnen wij als Hattem meedoen in deze provincie Gelderland met regelingen? Ja, dat doen wij ook al. De cultuur- en kunsteducatie wordt ook al gefinancierd en gesubsidieerd vanuit de provincie. Dus zekere zin zijn wij al best wel heel erg goed bedeeld vanuit de provincie. Maar ik hoor u oproepen om toch nog eens even mijn licht te laten schijnen in het Arnhemse. Ja, kijk, als daar nog een plusje boven dat vooral van regio Zwolle zou kunnen komen, dat denk ik, dan is dat heel mooi voor Hattem. Fractie van de ChristenUnie, en nu het woord. Dank u wel, voorzitter. Meneer Kers. Ik heb eigenlijk 2 vragen die met elkaar te maken hebben. Er is een avond geweest over de verkeersvisie Heesbergweg, Konijnenbergweg en Apeldoornseweg. Daarin waren snelheid en parkeren belangrijke onderwerpen. En er is per mail een vraag gesteld aan ons als raadsleden over handhaving van het parkeerverbod aan de Langeberg en de Hazenakker. Wordt er gehandhaafd of kan handhaving worden ingezet? En is een oplossing of een nieuwe verkeersvisie aanstaande
voor de onderwerpen snelheid en parkeren in dit gebied. Vlakbij dit gebied is de oversteek bij de allee over de Apeldoornseweg. We bereiken ons berichten dat veel door rood wordt gereden. Is dit bekend bij de wethouder en kan hier handhaving ook worden ingezet? Dat waren de twee vragen in het verlengde. Dan weet ik niet of de wethouder gaat over het door rood rijden. Ik zal even een antwoord proberen te geven op het parkeerverbod. U weet onze eigen handhaafcapaciteit hoeveel die is. Dat is een halve FTE. En die is niet realistiek. Dus daar waar het zou lukken, gaan we dat zeker doen. Het onderwerp handhaving ook op parkeren heb ik nadrukkelijk besproken ook met de politie. Vanuit de politiekant is er de ruimte gegeven om niet alleen voor Hattem, maar algemeen in zin wat meer aandacht te besteden aan parkeerproblematiek en andere zaken die in bonden geschreven worden. Dus in gezamenlijk overleg ben ik ervan overtuigd dat wij daar meer kunnen gaan doen. Of daarmee elke auto die een keer verkeerd staat een print krijgt, maar de waarschuwing die gaat er alvast wel vanuit. Dank u wel. Graag. De tweede. Het is mij vandaag niet bekend dat er veel door rood gereden wordt. Ik zal het meenemen, politieoverleg. Oké. Okay. Nou, we horen er graag een terugkoppeling van. Ja, waarbij ook daar natuurlijk, daar kan niet een politieman iedere keer naast zo'n rood stoplicht staan, et cetera. Dus, nee, maar het punt dat breng ik onder aandacht bij de politie in het overleg. Okay. Nee, ik denk ook goed dat er een signaal inderdaad wordt afgegeven. Ja. Dat we de aandacht aan geven. Ja, voorzitter. Ook nog een vraagje van mijn kant. Zoals bekend streven we naar om CO2-emissiereductie een vast onderdeel van ons verkeersbeleid te laten zijn. En in zijn algemeenheid is de ChristenUnie bekend hoe het staat met de voortgang als het gaat om dit beleidsterrein. Dus het vervangen van het wagenpark van de gemeente en het stimuleren van elektrisch rijden onder de inwoners van Hattem. En in het bijzonder horen wij ook klachten over parkeerplaatsen aan laadpalen die bezet worden door niet-elektrische auto's. En we zijn eigenlijk benieuwd of het college bereid is om na te gaan of parkeerplaatsen naast laadpalen kunnen worden voorbehouden aan elektrische auto's. Ja, ik kijk even, maar de wethouder Schipper die zal me... Ja, exact. Jij is de fik eerst. Ja, wij hebben uit mijn hoofd hebben wij volgens mij 6 laadpalen in de openbare ruimte staan in Hattem. Parkeerterrein met de Boni, de Marken en op de Bleek. Er is een tender geweest voor de provincie Overijssel en Gelderland dat de gemeenten hebben mee kunnen doen om extra laadpalen aan te vragen. Dat is helaas zonder de gemeente Hattem gebeurd. Ik heb daar de gedeputeerde nog eens op gevraagd van ja, komt er nog een mogelijkheid om nog een tweede tender mee te doen. Zodat wij ook eigenlijk tegen een hele mooie scherpe prijs extra laadpalen kunnen krijgen. Nou, ik heb begrepen dat die mogelijkheid er nog niet is. Dus dat vind ik wel erg jammer. Dus ik hoop dat de nieuwe coalitie in Gelderland toch nog wat extra capaciteit erop inzet. Ja, en als het gaat om de naleving, volgens mij is het mogelijk om erop na te leven. Ik ken zo gauw niet de titel erop, maar ik weet in ieder geval wel dat daar op wordt nageleefd. Maar dan zul je daar wel iets in moeten regelen. Zonder regelgeving zal er geen naleving plaatsvinden, volgens mij, in het algemeen. Dus daar kijk ik ook weer de burgemeester aan als portefeuillehouder. We kijken elkaar aan op dit punt. Ja. Ik stel voor dat we hier schriftelijk antwoord op geven, want er staat een bord bij. En de vraag is even of je juridisch mag handhaven op dit bord. Dat kan ik u 1, 2, 3 niet zeggen, dus dat zoeken we even uit en dan krijgt u schriftelijk antwoord. Dat is even als toezegging. Een half antwoord heeft hij niks wat dit betreft, dus vandaar. Ja. Ik kijk even, u heeft nog tijd voor 1 laatste vraag. Die gaan wij niet benutten. Mooi. VVD, de heer De Boer. Ja, dank u wel, voorzitter. Allereerst zouden wij als VVD graag een vraag willen stellen over de brief van het Hattemse Loon. Wij willen namelijk graag van de wethouder weten welke rol de gemeente op dit moment speelt. In de brief wordt namelijk aangegeven dat er bovenal afspraken zijn gemaakt tussen de gemeente en de VLMH, oftewel Vereniging Landschap en Milieu Hattem, en dat de bewoners van het Hattemse Loon in zijn geheel niet worden gekend. Kunt u kort en bondig de huidige stand van zaken weergeven, mede gezien de genoemde termen zoals sommaties, dwangsom, ingebrekenstelling, etc. Dus weer een tweetje. Begint u, begin ik. Nou ja, ik kan beginnen als het gaat om de RO-component.
Ik heb ook ingelezen in dit dossier. Dat had ik de eerste maanden nog niet, omdat het nog niet echt speelde. Maar nu volop. Ik kan dan wel zeggen dat er veel tijd uitgaat vanuit het college. We hebben daar namelijk een ontwikkeling mogelijk gemaakt, niet zonder slag of stoot. Dat heeft ook te maken met het feit dat wij Raad van State procedure hebben gehad. Waarbij we genoodzaakt waren om ook goed te kijken naar de inrichting van de openbare ruimte. En ook de privé inrichtingen. Dat is uiteindelijk verankerd in diverse overeenkomsten. En wat wij als gemeente doen is sowieso nakomen wat wij zelf onszelf hebben opgelegd. En ik vind dat dat ook wel belangrijk is, dat wij een betrouwbare overheid zijn en dat ook bewijzen. En dat betekent gewoon dat als wij een singel moeten aanplanten, dan doen we dat ook. Nou, de meeste zaken hebben wij de afgelopen tijd aangelegd. De boskamers zoals wij die zouden moeten aanleggen, zijn aangelegd. En nog een laatste boom is geplaatst. We dachten dat we op het aantal bomen zaten, maar kennelijk waren we er één vergeten. Is inmiddels ook ingeplant. En het laatste gedeelte wat nu nog moet aangelegd worden is een deel van de boskamer aan de Konijnenbergenweg. Nou, dat is onze eigen verplichting. En daarnaast hebben wij natuurlijk te maken met de naleving van contracten met derden. En ik denk dat dan het stokje weer gaan overgeven aan de burgemeester. Ja, dat zijn met name ook dat u zegt dat de bewoners niet rechtstreeks betrokken. Dat zijn ze op sommige punten wel. Daar waar het gaat om uitritsvergunningen, daar raakt het particulier terrein het openbaar terrein. En daar staan bepaalde maten voor. Op die maten handhaven wij. Die zijn natuurlijk in bouwverordening, et cetera, en ruimtelijke ordening zijn die vastgelegd. En daar handhaven wij op. We hebben daar afspraken over gemaakt ook met de vereniging. Die zijn betrokken is geweest bij het totaal van de afspraken die we maakten rond de planprocedures. En daar zijn wij aan zet met elkaar. Een vervolgvraag die ik dan zou willen stellen. Worden de inwoners daar ook in meegenomen op dit moment? En zijn die daarvan op de hoogte gesteld? Jazeker, u heeft daar een kopie van de brief gekregen. Het punt is wel dat de aard van de problematiek en de kwesties die spelen, die zijn niet voor iedereen gelijk. Het is geen generiek iets, het gaat om een aantal kavels met bepaalde problemen. En bepaalde punten zijn weer per kavel vaak weer wat verschillend. Dus in generieke zin niet. We proberen zoveel mogelijk te communiceren. Het zij via de projectontwikkelaar die nog steeds aan zet is. Het zij via de gemeente daar waar het openbare raakvlak betreft. En wij, ja... Die zijn daarin meegenomen, ja. De volgende vraag die ik zou willen stellen haak ik eigenlijk in op de BOA's die net ook aan de orde zijn gekomen. Naar aanleiding van allerlei documenten, onder andere de afsluiting van de markt, het integraal veiligheidsplan en ook de pilot hondenpoep die we natuurlijk in het verleden hebben gehad, willen wij graag van de portefeuillehouder weten wanneer nu eindelijk het aantal BOA's in Hattem wordt uitgebreid. Zodat ze ook daadwerkelijk zichtbaar worden. Ze worden nu wel veelvuldig in de papieren werkelijkheid genoemd. Maar telkens als wij erom vragen, en we hebben het net ook weer gemerkt, krijgen wij te horen dat ze niks extra's kunnen doen. Ze kunnen volgens ons de oren en ogen in de wijk zijn. Wij als VVD willen dus hun zichtbaarheid vergroten, onder andere op het gebied van voorlichting, met betrekking tot woninginbraken, maar ook op handhaving, met betrekking tot de parkeerproblematiek, hondenpoep en dumping van afval, et cetera, et cetera. Ja. Inbraak, ik weet niet of het onmiddellijk onder de BOA verantwoordelijkheid valt, maar uw kreet die klinkt mij zeer sympathiek. Dus als er een raadsmeerderheid voor is in het kader van de kadernota, zou ik dit zeer graag wel opvoeren als prioriteit. Maar het ligt bij u als raad. We hebben op dit moment, zoals gezegd, een halve BOA. En op sommige thema's een wat inhuur van extra BOA-capaciteit. Maar ik zie aan de collegeleden kijken met eigen prioriteiten in zijn totaliteit. Ja, dat moet afwegen. U heeft daar als raad het laatste woord in. Heb ik nog tijd, voorzitter? Het hangt een beetje van die vraag af, maar... Nou ja, dan wil ik de onderwijslocatie IKC. Naar aanleiding van een verkregen mail... Twee minuten heeft hij nog. Oké, van een inwoner aan het Uidennest. Daarin het volgende wordt gezegd. Hier wilt u toch geen clusterschool midden inzetten? Denkt u wel aan al die ouderen? Uitroepteken. Wij moeten er niet aan denken. Zijn wij benieuwd of de verantwoordelijk wethouder een participatieproject gaat opstarten en op welke treden dat gaat zijn? En misschien kunt u ook enkele partijen om advies vragen, want ze hebben het de vorige keer voor u opnieuw gedaan. Ik kijk even naar de wethouder onderwijs in dit geval. Waarbij dat eigenlijk iets is wat voortvloeit uit de besluitvorming van de vorige vergadering. Dus ik aarzel een beetje of dit een handige vraag is, dan de eerlijkheid maar. En dan u het woord. Ook niet een vraag die we binnen twee minuten kunnen beantwoorden. Nee. Ik refereer aan mijn column die u heeft gezien, waarbij ik heb aangegeven dat wij in het onderwijsdossier een andere afslag hebben genomen dan wij als college zouden hebben voorgesteld. Dat is een nieuwe realiteit en in die nieuwe realiteit hoop ik dat we met alle partijen met een goede blik vooruit
voortvarend aan de slag kunnen om de school op de juiste plek neer te zetten. En u heeft daarbij zelf als raad een duidelijk kader gegeven. Hij moet landen of op het ijsbaanterrein of locatie van Heemstra in dat gebied. En onze inspanningen zijn erop gericht om dat te doen. Wij zijn ons zeer bewust van gevoeligheid en participatie. We hebben daarvoor een proces opgebouwd waar we net al in een eerdere vraag aan gerefereerd hebben. Dus als u ons oproept om participatie hoog in het vaandel te hebben, absoluut. Tegelijkertijd heeft u ook een heel duidelijk kader meegegeven. En dat kader is een hard gegeven. Dus als we het ook over participatieladders hebben, wel binnen het kader zoals u als raad gesteld heeft. Dank u wel, voorzitter. Dank u wel. Dit was het einde van het vragenrondje. Wij komen tot de hamerstukken. Dat zijn de nummers 5, 6, 7, 8. En ik kijk even of ik deze bij één hamerslag kan afdoen. Ik zie u alle knikken. Dan stemt u al in bij het voorstel wat erbij gedaan wordt. De benoeming van een interim griffier en plaatsvervangend griffier. Ik kijk even of iemand daar het woord over wil voeren. Of dat zegt, dit kunnen wij ook bij hamerstuk doen. Ik zie u alle instemmend knikken. Dan besluiten wij mevrouw Weda te benoemen tot interim griffier. De heer Oosterhof als achtervang, zo maar even te noemen, als local griffier, zodat bij ontzettenis ook die functie vervuld is. Tamara van harte, we zijn heel blij dat jij dit werk wil doen voor de komende periode, totdat er een vaste benoeming is. Ik vind dat jij het werk heel snel opgepakt hebt. Helpt natuurlijk ook dat je handen kent van voor naar achter, dat scheelt. Maar jouw ervaring als juriste, jouw ervaring bij het werken van een, bij een gemeentelijke organisatie, Elburg, een andere functie, dat helpt jou bijzonder. En ik verheug mij in ieder geval op een heel plezierige samenwerking in de komende maanden. Succes. Dank je. Is dat namens u allen? Ja. Dat doen we met een bosje bloemen. Bedankt. Van harte. Zal ik ze weer terugzetten? Goed, dames en heren. We hebben weer een echte griffier. En een plaatsvervangend griffier. Dus we zijn helemaal op orde. Mooi. Kredietaanvraag, afronding. Uitloopgebied, Asserade, ijsbaan en aankooppercelen ProRail. Een hele mond vol. Mag ik beginnen met de VVD, dat we zo eens tegen de klok indraaien. Is dat akkoord? Gezellig. Mevrouw Kulnaar. Dank u wel, voorzitter. Vanavond buigt de raad zich over het raadsvoorstel kredietverstrekking van €375.328. Het verstrekken van dit krediet betekent afronding van het uitloopgebied Asserade tot een landschappark en de verplaatsing van het ijsbaangebouw. In 2015 zijn hierover afspraken gemaakt. De ijsvereniging zou zorg dragen voor verplaatsing van het verenigingsgebouw en de gemeente Hattem de realisatie van de skielebaan. Diverse gesprekken tussen de ijsbaanvereniging en de gemeente Hattem heeft uiteindelijk geleid tot aanpassing van de oorspronkelijke plannen. Wij vragen ons wel nog even af, en dat is een vraag aan de wethouder, of alle problemen zoals de lekkage nu zijn opgelost. Dat alles zo lang op zich heeft laten wachten, betreuren wij. Er is wel een bijkomend voordeel dat het ijsbaangebouw er nog staat. Door vertraging in de bouw van het Hof van Blom gebruiken de ouderen het oude ijsbaangebouwtje als een ontmoetingsplek. Nu begrepen wij dat de ijsbaanvereniging voornemens is om 1 juni het gebouw af te breken. Dit betekent dat voor deze groep ouderen een nieuw onderkomen moet komen. Dit zal een goed onderkomen moeten zijn, aangezien wij helaas geen voortgang zien in de bouw van het Hof van Blom. Voor de VVD Hattem is een nieuw onderkomen voor onze ouderen een randvoorwaarde om het oude gebouw af te breken. Wij willen van de wethouder dan ook hierop een toezegging. Wat de VVD Hattem stoort in dit dossier is dat wij als raad tussentijd niet geïnformeerd zijn dat de gewijzigde plannen niet meer binnen het gestelde budget uitgevoerd konden worden. Wij als raad wederom achteraf geconfronteerd worden met een forse overschrijding van het afgesproken budget en ons nu achteraf gevraagd wordt om een fors krediet te verstrekken. Wij als VVD vinden dit de omgekeerde wereld. Volgens ons zou het zo moeten zijn dat als tijdens de onderhandelingen met de ijsvereniging er sprake is van overschrijding van het budget, de verantwoordelijke wethouder terugkomt bij de raad om zijn plannen toe te lichten en niet eerst het geld uitgeeft en vergaande toezeggingen doet. Toezeggingen waar wij als raad eigenlijk al geen nee meer tegen kunnen zeggen,
Met andere woorden, we hebben al bijna geen andere keus meer dan ja te zeggen. We zijn ook benieuwd of de huidige plannen voldoen aan het eerder vastgestelde gewijzigd bestemmingsplan en afspraken die gemaakt zijn met de omwonenden. Kan de wethouder aangeven of dit klopt en of zij gekend zijn in deze plannen? Het grootste struikelblok blijft naast de forse overschrijding van het oorspronkelijke budget toch wel de financiële onderbouwing. Wij als Hattem gaan geld lenen omdat de verantwoordelijke wethouder niet genoeg geld budget heeft vrijgemaakt. Zo is er sprake van een overschrijding, maar volledig duidelijkheid krijgen we daar niet over. De bijdrage van de GREX, woonzorgzone, geld bedoeld voor onze ouderen, is gebaseerd op voorlopig informatie uit 2013. En bij eerdere beantwoording uit de naam van de wethouder zou het geld van de GREX Assenraden niet worden gebruikt voor de ijsbaan, skielebaan of het clubgebouw. Het schuiven van gelden en dan ook nog een krediet aangaan met lang vreemd vermogen geeft ons geen goed gevoel. Zeker niet als zelfs de wethouder aangeeft, doe dit vooral niet uit. Wij als VVD Hattem vragen ons af, waarom dan wel als het gaat om gemeenschapsgeld? De VVD vindt het te gemakkelijk in de wetenschap dat wij als gemeente Hattem er financieel matig voor staan om bij de raad nu de hand op te houden. Wij zeggen en geven eigenlijk het college de opdracht om eigenlijk een keuze te maken in de bestaande begroting en daar te zoeken naar de middelen om dat landschapspark af te ronden. Dank u wel, voorzitter. Ja, dank u wel, voorzitter. Wij zijn verheugd dat de gemeente en de ijsbaanvereniging tot een vergelijk zijn gekomen na zeer lange tijd van onderhandelen. Van een beperkte opzet in aanvang met grote verantwoordelijkheid voor de verhuizing voor de ijsbaanvereniging ligt er nu een voorstel dat veel verder gaat en vergaand de ijsbaanvereniging ondersteunt. De samenwerkingsovereenkomst willen wij nu niet meer ter discussie stellen na alle effort die daar reeds in is gestoken. Wel willen we het project in zijn totaliteit beschouwen. Na meerdere keren vragen stellen is het ons duidelijk geworden dat het project een overschrijding heeft van circa 120%. Met andere woorden, in plaats van 123.000 euro zoals begroot was, de te verwachte uitgave wordt dan nu 1.150.000 euro. Dat betekent dan ook dat het project niet meer gedekt kan worden met de voorheen bedachte bronnen en moet er creatief worden geboekt. Tevens resteert nog een tekort van 375.000 euro en die wordt gefinancierd door extern te lenen. D66 wil graag een paar opmerkingen maken over de rol van de Raad. We zien hier dus weer een uit de hand gelopen project waarbij de Raad op een achteraf moment wordt geïnformeerd over de vergaande overschrijding en waarbij ze alleen nog maar als een voldongen feit kan instemmen. Tevens hebben wij moeten constateren dat het blijkbaar erg lastig is om een transparante financiële projectverantwoording boven tafel te krijgen. Dat zou toch standaard moeten zijn. Ook nu is nog geen duidelijkheid naar het stellen van een derde vragenronde. En we zouden dat ook graag nog willen afronden om helderheid en transparantie te krijgen. D66 hoopt dat deze forse investering in de toekomst ten nutte kan zijn voor de Hattemse inwoners. Dank u wel. De Stentor, 1 mei 2018. Ouderen in Hattem die de komende periode 75 jaar worden, kunnen een brief verwachten. Die leeftijdsgroep is uitverkoren voor een pilot met huisbezoeken, waarmee eenzaamheid tegengegaan wordt. Het initiatief van het Rode Kruis en Stichting Welzijn in Hattem begint in september. De gemeente Hattem stelde hier onlangs 13.000 euro voor beschikbaar. We willen eenzaamheid tegengaan, vertelt wethouder Martijn Hospes. Daar zijn al veel voorzieningen voor, maar het is moeilijk om eenzame ouderen te bereiken. Daarom ondersteunen wij deze pilot. Het project duurde een jaar van september 2018 tot september 2019. Daarna vindt er een evaluatie plaats, waaruit onder meer moet blijken of de brief de juiste methode is om de ouderen te bereiken. Tot zover het citaat. Toen ik vorige week door een deelnemer benaderd werd die de betreffende brief gehad had en mij de vraag stelde, ze gaan toch niet het kind met het badwater weggooien, vroeg ik, wat bedoelt u? Ik kreeg uitleg waarom hij de koffiebijeenkomst belangrijk vond. Je haalt er de eenzaamheid die je dagelijks voelt niet meer weg,
maar het is fijn om een plek te hebben waar je een ander kunt ontmoeten. Wel een brief sturen en dan geen plek hebben om de gezamenlijke ochtenden te organiseren, is het kind met het badwater weggooien. In de laatste commissievergadering heeft de Partij van de Arbeid inhoudelijk reeds vragen gesteld en antwoord gekregen ten aanzien van het budget voor het afronden van het ijsbaanterrein en het uitloopgebied. Hierover hebben wij geen aanvullende vragen. De Partij van de Arbeid heeft desondanks gevraagd dit agendapunt nu in de Raad te bespreken. Wij vinden dat deze budgetgoedkeuring één op één verweven is met het huidige onderkomen, het ijsbaangebouw. We vragen het college om verantwoordelijkheid te nemen voor het vinden van een acceptabel onderkomen voor de ouderen die 2 keer per week bijeenkomen in het ijsbaangebouw. De sloop van het gebouw staat voor begin deze zomer gepland en het gaat lang duren voor een vervangend onderkomen gerealiseerd is. Daarom is onze zorg groot dat de door de ouderen goed bezochte en zeer geliefde bijeenkomsten voor een lange periode niet gehouden kunnen worden. Acceptabel is een onderkomen op of zeer dicht bij het huidige ijsbaangebouw. Dit in verband met de mobiliteit van de huidige deelnemersgroep. Onze vraag aan de wethouder is dus: gaat u als college op zoek naar een acceptabel alternatief en neemt u de verantwoordelijkheid op u om samen met Stichting Welzijn Hattem op zoek te gaan naar een acceptabel alternatief, zodat de bijeenkomsten van onze ouderen ook na de sloop van het ijsbaangebouw doorgaan kunnen vinden? Alleen dan kunnen wij akkoord gaan met het gevraagde budget. Dank u. Dank u wel, voorzitter. Ja, ik zit hier een beetje met wat gemengde gevoelens. Aan de ene kant natuurlijk fantastisch, een prachtig landschapspark met een hele mooie groene ijsbaan, met skiermogelijkheden. Dan denk ik van nou, daar mogen we als Hattem best trots op zijn. We hebben een hele mooie voorziening voor onze inwoners. We hebben ook nog een ijsbaanvereniging, een club die zich erover ontfermt en die daar mooie dingen gaat doen. Dat is de ene kant van de zaak. De andere kant van de zaak is, wij moeten 375.000 euro extra erbij leggen. En dat, voorzitter, baat het CDA best wel wat zorgen. We hebben een Hogekamp gehad waar geld bij moest. Wij krijgen straks nog een markt waar geld bij moet. We hebben een ijsbaan waar geld bij moet. Wij krijgen straks een veiligheidsregio waar geld bij moet. Wij krijgen straks OV Plus waar weer geld bij moet. Voorzitter, dat in samenhang baat het CDA zorgen. We hebben hier, ik noem hier een vijftal uitgaven waar je uiteindelijk geen stuur op hebt, omdat ze uiteindelijk onvermijdelijk zijn. Maar de euro's die rennen of hollen onze portemonnee uit. En dat vind ik eigenlijk wel heel erg betreurenswaardig. Kijk, als je kijkt wat je voor 375.000 euro wel niet kunt doen. Hè, het was beter geweest dat in 2013 aan de voorkant men dit goed had ingeschat. Waardoor toen het goede krediet beschikbaar was gesteld. Dan wel dat we door alle onderhandelingen en zaken hadden kunnen voorkomen dat het zover komt. Want de ijsbaanvereniging is een open vereniging, heb ik gelezen in het plaatselijk Huis en Huisblad. Hè, in de Dijkpoorten. Alleen bij een open vereniging hebben we wel een gesloten hek. En daar wringt het toch wel een beetje voor het CDA. Want ik had graag gezien dat die voorziening alle dagen gewoon open was. Dat iedereen daar naartoe had gekund, dat men daar vrijelijk had kunnen skileren. Ik snap heel goed het vandalisme verhaal wat daarachter zit. Maar dat neemt niet weg dat ik het jammer vind dat het landschapspark niet open is. En dat ons toch 100.000 euro extra kost door die ijverige belastinginspecteur. Nou, dat zijn van die zaken waarvan ik denk van dat moeten wij in de toekomst toe voorkomen. Ik heb ook in de commissie al gezegd van wat leren wij hieruit? Hoe voorkomen wij dat wij meer zaken krijgen dan al die zaken die ik net in één opsomming heb genoemd? Want ik ben er een beetje klaar mee, voorzitter. Iedere keer dit soort voorstellen hier op de agenda en ik snap het allemaal, er wordt allemaal uitgelegd en het is onvermijdelijk, we moeten de euro's er uiteindelijk bij leggen, maar ik ben er wel een beetje klaar mee. Ik wil toe naar zaken waarvan we zeggen van nou, dat is keurig binnen het verhaal opgelost. Keurige voorziening, met andere woorden van, wij moeten beter denken aan de voorkant in plaats van doen. Want dit doen kost toch heel veel geld.
Ik wil ook nog even inhaken op het betoog van mijn collega Keizer van de Partij van de Arbeid. Ik deel zijn opvatting dat het goed is om nog eens goed te kijken of een oplossing kan worden gevonden voor de mensen die daar heel plezierig samen zijn. We hechten aan sociale cohesie met elkaar in Hattem. Op welke plekken dan zeg maar ook. En ja, ik zou het betoog van de heer Keizer willen ondersteunen, niet als keiharde voorwaarde, maar ik zou aan het college willen vragen van welke mogelijkheden ziet u, zeg maar, samen met Welzijn Hattem en alle andere participanten die hier zojuist aan tafel zaten, om toch te komen tot een tijdelijke oplossing. En dat brengt mij ook op de vraag van hoe lang is tijdelijk in dit geval? Want ja, we hebben ook kunnen lezen dat door Van Blom de bouw daarvan tegenvalt. En dat baart mij ook wel een beetje zorgen. Komt dat voor de bakker, om het zo maar te zeggen? Is die puzzel oplosbaar? Want Hattem zit toch wel te springen om die zorgplekken. Die zorgplekken die moeten er gewoon komen. En ook dat duurt inderdaad lang. En als iets te lang duurt, dan heeft het risico's dat van uitstel afstel komt. En dat zou ik bijzonder betreuren. Ik kan me voorstellen dat het oude concept wellicht voor de nieuwe participanten dat het links en rechts wat schuurt of knelt. En dan zou ik zeggen van nou, kijk of je dan daar een oplossing voor kunt vinden. Dat project van start kan gaan, zodat de tijdelijke oplossing waar net een pleidooi voor is gehouden, dat die ook zo kort mogelijk duurt. Want een tijdelijke oplossing die lang duurt, ja, dan moet ik straks weer een verhaal aan mijn dossier gaan toevoegen. Dat heeft weer zoveel duizenden euro's extra gekost. En dat is wat mij zorgen baart. Dus ik ben voor een oplossing, maar wel eentje die kortdurend is. En natuurlijk eentje die wel de goedkoopste van de adequate oplossing is. Tot zover, voorzitter, in de eerste termijn. De heer Kers, de ChristenUnie. Dank u wel, voorzitter. Er is al veel kritiek geopperd. Ik ben het daar ook eigenlijk best wel helemaal mee eens. En toch heb ik een compliment voor de wethouder die dit oude dossier na jaren in een toch redelijke korte termijn heeft opgelost. En daar ligt ook onze positiviteit. Daarin de oplossing met de ijsvereniging is gerealiseerd. En dat, wat ik in de commissie ook al zei, het uitloopgebied nu aan Hattem gaat toebehoren. En ook in de commissie heb ik aangegeven en gevraagd om een oplossing voor de ouderen die momenteel gebruik maken van het ijsbaangebouwtje, waarover ze net ook al ingesproken is. Een heldere financiële verantwoording is inderdaad belangrijk. Hadden we liever vooraf gezien. Maar achteraf kunnen wij ons ook prima in vinden. En mede met de geschiedenis en de positieve oplossing die er wel is. Het kost inderdaad de patiënten. Maar als ChristenUnie kunnen wij instemmen met het raadsvoorstel. Wethouders, wie van u? Wethouder Schipper. Ja, ik begin, voorzitter. We hebben dit samen gedaan, dit traject, met collega Hospes. Dus als het gaat om complimenten, dan denk ik dat dit college het compliment in ontvangst moet nemen. Zegt u? Bij kritiek doet het ook zo. Ja, daarom. Dus ja, samen delen vreugde en verdriet, hè? Goed, dat als eerste. Dan wil ik per fractie ingaan op een aantal vragen die zijn gesteld. Ja, allereerst is het lek al naar boven, VVD. Nee. Nee, en dat baart mij ernstig zorgen. En ook de ijsvereniging. En ik had gehoopt dat ik vandaag een ander geluid had kunnen afgeven. Maar het is, ja, we hebben best wel heel veel gedaan. Peilbuizen zijn er gelegd. Er is gekeken naar de rioolput. Er zijn talloze onderzoeken nu nog gedaan. En het lek is er gewoon nog niet boven. En dat had ik liever ook gewoon nu uit dit dossier willen halen. Dan heb je ook gewoon een schone lei en dan kun je ook dingen afronden. En nu heb je nog steeds zoiets van, ja, dit hangt nog steeds boven de markt. Wij beginnen ook wat chagrijn te krijgen langzamerhand als gemeente. En dat betekent ook dat wij met onze huisadvocaat gaan kijken hoe wij dit gaan oplossen. Ten nu toe gaan we er steeds van uit. Ik ga er ook nog steeds van uit dat we eruit komen samen met de aannemer. Maar ik verwacht wel iets meer inzet op dit moment. Want volgens mij gaat het vannacht nog weer vriezen. Maar voor je het weet, dan is het weer winter. En dan komen de nieuwe vragen weer aan bod. Vullende vraag opstellen. Als dat lek dus niet boven is en ook nog niet opgelost, maakt het dan uit dat de samenwerkingsovereenkomst getekend wordt of dat die van kracht gaat? Of moet eerst het lek boven water zijn, opgelost zijn, alle dingen weg zijn voordat het geheel ook verplaatst kan worden en van start kan gaan? Nee hoor.
Goed. Ik denk dat we zo meteen even moeten kijken naar elkaar wie de vragen over de ouderhuisvesting op zich neemt. Er zijn veel vragen over gesteld. Dat doen we samen. Daar komen we zo meteen denk ik even op terug. Als het gaat over de kritiek van de overschrijding. Ja, ik begrijp heel goed dat u als raad toch wat gevoel heeft van ja, dit is een beetje mosterd naar de maaltijd. We krijgen nu een kredietvoorstel. Ja, er zijn daar geen toezeggingen gedaan. Maar we hebben uitdrukkelijk iedere keer verteld aan de ijsbaanvereniging van ja, wat we hier doen samen in de gesprekken, dat doen we onder voorbehoud van goedkeuring van de raad. Dat weet de ijsbaan ook drommels goed. Ze zitten te binnen, dus ik zie de heer W. Dekker instemmen knikken. Dus ja, u bent nog steeds aan zet. Maar ja, het is natuurlijk wel, welke raadslid zegt nu van ja, we doen het toch niet. Nee, dan moet je weer terug naar de onderhandelingstafel. Dat is aan uw recht. Dit is het voorstel wat wij als college aanbieden. En nu moet u in alle wijsheid daar een besluit over nemen. Maar ja, het is inderdaad een hoop geld. Achteraf kan ik, als ik dan de totaaltelling van de heer Kort netjes nog eens even erop naast staan, dan denk ik van ja, het is toch een hoop poen. En dan kun je inderdaad andere dingen mee doen. Bijvoorbeeld een andere halve boa voor inzetten. Dus ja, kortom, het is aan u om hier in al uw wijsheid een besluit over te nemen. Dan het bestemmingsplan. Ja, past het in het bestemmingsplan en is er een participatietraject over dit hele besluit geweest? Ja, volgens mij heeft u een bestemmingsplan vastgesteld en ik heb hem hier voor me op ruimteplannen.nl. Daar kunt u zelf zien wat is verankerd in het bestemmingsplan en daar staat inderdaad een gebouwtje in getekend. Specifieke aanduiding, bouwaanduiding, gebouw, met alles wat erbij zit. Dus ja, volgens mij past het in het bestemmingsplan. En het zou een beetje gek zijn dat we nu weer een participatietraject op gang stellen. Dus geen ladder-issues, mevrouw Guldenaar. Voordat ik daar weer de vraag over krijg van ja, welke treden van de ladder is dit? Nee, we hebben gewoon een bestemmingsplan en die voeren we gewoon uit. Aanvullende vraag bestellen. Ja, kijk even of het iets is voor de tweede termijn of dat u zegt van. Nou ja, u geeft aan, we hebben een bestemmingsplan vastgesteld. Alleen als ik kijk naar de bezwaren die toen gedaan en de aanpassing van het bestemmingsplan, want dat is het eigenlijk, het is een aangepast plan geworden, dan zie ik toch dingen opstaan als zijnde een afmeting van bijvoorbeeld een gebouw van hooguit 300 vierkante meter. En wij weten al dat de ijsbaanvereniging verder wil gaan uitbreiden, dat er geen hek omheen mogen, maar alleen een haag. Dus zijn eigenlijk allemaal dingen waarvan ik zeg, is het dan niet zo dat je de omwonenden ook moet informeren? En ik zeg niet dat je ze participatief mee moet trekken, maar ik kan me voorstellen dat de omwonenden geïnformeerd moet worden als er een wijziging is op het bestaande, door ons als raad vastgestelde bestemmingsplan. En als u aangeeft dat is niet het geval, prima. Maar mocht dat het geval zijn, dan verzoek ik u alsnog de omwonenden daarin mee te nemen. Ja, sterker nog, het goede nieuws is, en dat is de informatie die ik vanuit de ambtelijke organisatie krijg, is dat de bouwvergunning al is verleend. En volgens mij is die zelfs al onherroepelijk. Is dat al het geval? Ja, ja. Dus daarmee is er ook een rechtsgang mogelijk geweest voor onze inwoners. En er is verder geen gebruik van gemaakt. Ja? En het gebouw is nu inmiddels 200 vierkante meter geworden, heb ik mij laten vertellen. 200. Dus dat past binnen het plan. Dan als het gaat om een soort verwijt wat u mij legt als het gaat om de financiering vanuit de grondexploitatie Asseraden. En die begrijp ik niet helemaal. Want ik heb volgens mij aangegeven in de commissiebehandeling en volgens mij ook bij de vaststelling van de grondexploitatie, dat de bijdrage vanuit de grondexploitatie Asseraden, dat die is bestemd voor het uitloopgebied Asseraden en niet zozeer voor de realisatie van de ijsbaanterrein. Het lijkt nu net alsof ik heb gezegd van nou, we gaan maar de geks gebruiken om een ijsbaangebouwtje te verplaatsen. Nou, dat is niet het geval. We hebben een uitloopgebied gerealiseerd. Ja, en dat is ten doel voor de bewoners van Asseraden. En die kunnen daarvan genieten. Die kunnen daar een ommetje maken. Zo door het mooie groene gebied heen. Daar hebben wij ook inrichtingskosten voor betaald. En die zijn gefinancierd vanuit de grondexploitatie. En een ander bedrag uit de grondexploitatie Asseraden is er gewoon niet. Dus ja, dat is dan wat het is. Ja, D66 u vraagt om nogmaals een soort verduidelijking van de overschrijding. Nou, u heeft denk ik ook goede aanvullende vragen gesteld hierover. En u constateert eigenlijk dat er nog steeds een overschrijding is in dit gebied. En u vraagt eigenlijk van ja, kunt u nou een verklaring geven waar dat nou uit bestaat, die overschrijding? En we hebben dat vandaag nog eens even een navraag gedaan met de ambtelijke organisatie. En het zijn een aantal zaken die daarmee spelen. Waaronder dus bijvoorbeeld de uren van de medewerkers. Dat zit niet in uw Excel-sheet, maar dat zit wel in de overschrijding. Dat is één.
ingeleend personeel, het maken van een bestemmingsplan waar ik net al aan heb gerefereerd, nutsvoorzieningen die zijn aangelegd daarvoor, een aannemsom die hoger uitviel voor de aanleg van het totaal. Ja, dat zit allemaal in die, ik meen, 233.000 euro. En dat is de overschrijding waar u nog een verduidelijking naar vraagt. Ja, ik neem aan dat u dat krijgt. Nou, bij deze. Ik wou die graag toch wel schriftelijk van u. Ja, volgens mij. Er staat hier bij in het verslag. Ja. Ja. Ik moet hem even uitdoen, denk ik. Dat kan alleen maar ontbeurt. Ja, de vraag is even hoeveel waarde dat heeft. Want volgens mij wordt er vanavond een besluit genomen. Volgens mij kunnen wij daar in de jaarrekening het een en ander over vertellen. Over de afboeking, of de afboeking, het resultaat van het project als we het afgesloten hebben. Maar om daar nou specifiek weer een schriftelijke verslagverlegging over te doen, lijkt me toch wel wat te veel van het goede. Na een raadsbesluit. Nou, het punt is, we hebben daar meneer De Boer en de heer Kers, we hebben daar uitgebreid ook met elkaar over zitten praten, komen met via de mail, komen allemaal tot verschillende uitkomsten. En dat lijkt mij geen gezonde aangelegenheid. We zitten nu in de derde vragenronde. Volgens mij, als we dat afgerond hebben, dan zijn we er wel. Ik had het liefst natuurlijk ook voor de besluitvorming hier dat verhaal afgerond. Dat mag duidelijk zijn. Ik kijk er even procedureel op dit punt. Het college heeft toelichting gegeven op uw vragen. En als u zegt van ja, daarmee is die toelichting onvoldoende. Het voorstel is niet ruim voor besluitvorming. Dan kunt u het voorstel doen om het stemmen uit te stellen naar een volgende vergadering. Want u wel overtuigd bent. Maar de wethouder heeft zojuist een toelichting gegeven op de cijfers. En die worden meegenomen in het verslag uiteraard. En dat is het moment waar je staat als het gaat om de besluitvorming. Dat begrijp ik. Maar goed, we hebben de vragensessie is nog niet afgerond. Het is ook niet zo dat ik de besluitvorming wil tegenhouden. Maar ik wil gewoon transparantie over de overschrijdingen hebben. En dat lijkt mij een gewoon gerechtvaardigde vraag. Ook omdat wij hier, ik denk ook diverse partijen, juist zich zorgen hebben gemaakt over die overschrijding. En het lijkt mij duidelijk dat we daar gewoon helderheid over willen hebben. Nou, ik zie in het voorstel een opsomming staan van datgene waar de overschrijdingen zijn. Ja, dat heb ik dus ook meegenomen. Maar dan heb ik nog een gat van ongeveer een kwart miljoen die niet gespecificeerd is qua overschrijding. En dat is het punt. En ik kijk even het richting van het college of daar een toelichting op te geven is waar die te duiden is. Volgens mij heb ik hem net toegelicht, maar als u daar separaat alle bedragen weer achter wil hangen, dan moeten we weer door alle boeken heen om te kijken van ja, hoeveel uren zijn er waar opgeschreven en is het toe te rekenen aan de ijsbaan, is het toe te rekenen aan het uitloopgebied. Ja, weet u, dat vraagt heel veel tijd en energie. Met alle liefde willen we het leveren, maar ik vind het een beetje mosterd naar de maaltijd. En ik stel voor om dat gewoon netjes via de jaarrekening af te handelen. Wat ik u eventueel kan aanbieden is dat wij de mogelijkheid hebben om u uit te nodigen om dit ambtelijk nog weer met de collega's door te nemen. Dat vind ik ook prima. Ik verbaas mij toch wel over dat als we over een project praten van ruim een miljoen, dat we zo met verantwoording over moeten gaan naar de raad toe. Ik moet zeggen, daar verbaas ik mij wel over. En zeg ik gewoon toe om dat via de jaarrekening te verslaggen, dus een verslaglegging te doen. Dat is volgens mij toch het gebruikelijke instrument hiervoor? Ik denk het wel. Dan zie ik ook gewoon een totaalbedrag. Het gaat maar juist over de overschrijding. Ja. Ik wil best met de heer Van der Kolk nog even op tafel zitten. Als hij deze bedragen mij kan vertellen, dat vind ik ook prima. Ik hoef niet per se, als het college moeite heeft om het op schrift te stellen, dan wil ik dat ook wel samen met hem doen. Dat maakt mij niet uit. Het is niet de heer Van der Kolk alleen, het is ook de heer Dasselaar. Er zijn meerdere mensen bij betrokken. Ja, goed, misschien dat ik een beetje krenterig overkom. Maar ik vind het zonde van de andere capaciteit om daar nu heel veel energie in te steken in verslaglegging. Maar goed. Ja, het punt is eventjes. Is het nodig voor je besluitvorming? Nee, het is nodig voor de transparantie waar nou weer zo'n zware overschrijding vandaan komt. Daarvoor wil ik het graag hebben. Ja, die zijn het openbaar bestuur dus. Akkoord als u toelichting krijgt, ambtelijk op de opbouw van dit akkoord? Ja. Mijn vraag was heel duidelijk, de laatste vraag die ik gesteld heb, ging om een niet te verklaren overschrijding van zo'n 240.000 euro. En dan wil ik graag zien, waar is die 240.000 euro heen gegaan? Ja.
Wethouder Hospers. Voor het transcript is niet te verklaren, er is niet gespecificeerde overschrijding. En bij die niet gespecificeerde overschrijding hebben we een aantal posten genoemd die daar debet aan hebben. Ja. En als u daar de exacte bedragen achter wilt hebben staan, dan kan dat geleverd worden. Goed. Dank u voor die toezegging. Dat was meneer Hospers voor het transcript. Ja. Ik kijk even of u al die vragen hiermee beantwoord heeft. Volgens mij heb ik nog een vraag openstaan als het gaat om het CDA of de stand van zaken van Hoffen Blom. Ja. En dan geef ik daarna het woord over voor de tijdelijke huisvesting voor onze ouderen aan mijn collega's. Zo, dan door. Ik heb vandaag gesproken met ook wederom de directie van Nijhuis. ja, en ik hoorde een van de raadsleden op Twitter zeggen van ja, als je een gastrichter gaat, gaat het niet sneller groeien. Dat is inderdaad het geval ook bij Nijhuis. Ze zijn daar volop in gesprek met zowel het baken als met de beleggen. Wat ik heb begrepen is dat ze met de huisartsen er definitief mee uit zijn, maar met baken nog de laatste onderhandeling voeren. En dat gebeurt allemaal deze week. Collega Broekhuis die zegt van ja, collega Schippen staat er al een keer een handtekening. Ja, ik heb hem nog steeds niet gezien, maar ik moet het hebben vanuit de informatie van Nijhuis. En die geven gewoon aan van joh, weet je, wij gaan ervan uit dat we het gewoon heel snel gaan tekenen. Dat wil niet zeggen dat ze snel gaan bouwen. Want het heeft ook te maken met het inplannen van de werkzaamheden en het bestellen van alle bouwmaterialen die erbij horen. Wij gaan ervan uit dat zij hun plicht doen. Het is inderdaad een lastig plan en het vraagt ook wat om flexibiliteit vanuit de gemeente. We kijken bijvoorbeeld naar wat extra parkeerplekken. Nou, als dat kan zonder belemmering voor het gebied en het is acceptabel, dan zou het heel goed mogelijk zijn. Maar dat zijn de laatste stand van zaken die wij met Nijhuis doornemen. Ik heb ook de heer Kattenpoel gevraagd naar tijdelijke huisvesting en ik denk dat mijn collega's dat kunnen overnemen nu. Even, heeft u ook een soort aangepaste planning? Kijk, ik snap heel goed dat je materialen moet bestellen enzovoort. Er zitten levertijden op, ik snap orderportefeuilles. Maar men heeft toch nagedacht, men denkt al een hele poos na. Dus kan Nijhuis ook naar u toe aangeven van oké, de huidige planning, wij verwachten deze week uit te komen. Nou, dan heb je volgende week een planning slaan we de eerste herziende paal, laat ik zo maar zeggen. Oh. Ja, maar als ik hem nog even kan afmaken, zodra ze inderdaad natuurlijk de handtekening zetten, kunnen ze hem ook in het werk plannen. Dat hangt natuurlijk één op één met elkaar samen. Het is net als het verbouwen van je eigen huis. Zodra je de sleutel krijgt, weet je dat je daadwerkelijk aan de slag kunt gaan om de zaak in uitvoering te brengen. Maar zodra je nog een getekende koopovereenkomst hebt, ja, kun je nog moeilijk het werk in planning zetten. Nou, dat is wat er ook bij hun gebeurt. Ze zijn afhankelijk natuurlijk van allerlei andere projecten waar ze mee in het werk zitten. Dus ze zullen hem ook in het werk moeten inplannen. En dat hangt samen met de handtekening die ze moeten zetten. Wethouder Hospers, de vragen die aan u gericht zijn. Of eerst wethouder Broekhuis? Oh, ik dacht, ik sluit even aan op dit proces, omdat het over de Hof van Blom gaat. En daar ook al wel eens vragen richting mijn kant opgekomen zijn. En in ieder geval ook over de voortvarendheid van dit college in dat dossier. Wethouder Schipper gaf net al aan, dat zat ook al in mijn hoofd. Door aan het gras te trekken gaat het niet harder groeien. Maar ik kan u verzekeren dat dit college zeer voortvarend met dit hoofdpijndossier, want dat is het ondertussen wel, en niet alleen voor dit college en voor deze wethouders, dat is ook het minst belangrijk in dit geval en over dit onderwerp, maar meer voor de ouderen en de ouderenhuisvesting in Hattem. We zijn na aantreden vorig jaar direct aan de slag gegaan om met alle betrokken partijen om tafel te komen. Dat is ook gebeurd. Keer op keer is ons toegezegd van we zijn in gesprek, maar we zijn heel hoopvol en binnen de huidige bouwvergunning zien wij ruimte om het plan zodanig aan te passen dat het ook aan deze eisen, tijd en eisen voldoet. Dan hebben wij keer op keer gevraagd van wanneer denkt u dan wat meer te weten? Dat was in oktober. Nou, eind november zou er wat meer duidelijk zijn. Vervolgens hebben wij daarop gelijk in december weer een afspraak gemaakt. We trekken ze constant aan de jas. En we hebben ze zeker, mevrouw Jurriens gaf het in haar inspraakbijdrage al aan, de allereerste keer gewezen op het feit dat de firma Nijhuis een toezegging heeft gedaan in deze raad. En wat mij betreft ook niet alleen maar aan deze raad, maar
aan alle inwoners van Hattem dat er een gezellige Hof van Blom weer terug zou komen. Voor wat betreft de tijdelijke huisvesting, daar zijn ook door wethouder Schipper contacten al hier intern over geweest. Mensen en de vrijwilligers geven ook aan dat tijdelijke units, ook al zijn dat een soort van bouwketen volstaan. Nou, de bedragen die nu rondgaan, die hebben we echt niet nodig voor die tijdelijke units. Ik ben in gesprek geweest met SWH, die hebben ook een bedrag beschikbaar, want zij betalen ook de ijsvereniging voor de huur van die twee ochtenden. Dus het lijkt ons sterk dat wij er met elkaar, Nijhuis, SWH en gemeente, niet uitkomen om die tijdelijke units te gaan plaatsen. En wat ons betreft doen we dat op zo kort mogelijke termijn. Meneer Dolspers, nog een paar vragen in uw richting. Nou, niet zoveel meer. Want het gras gaat niet alleen sneller, minder snel groeien op het moment dat je dat trekt. Maar als je het voor je voeten wegmaait, dan heb je ook niet zoveel met de... Is er helemaal niks meer. Maar de vraag werd wel in mijn richting gekoppeld in de context, nee, in de context van eenzaamheid. Allereerst, u weet dat wij als BNW ook zeer waarderen hetgeen dat daar plaatsvindt in het IJsmaangebouwtje. We zijn al twee keer als BNW op bezoek mogen komen. We hebben daar met ouderen gesproken en we weten wat voor belang daar gekoppeld wordt. U weet ook dat binnen dit traject wij afgesproken hebben twee projectwethouders te hebben. Namelijk collega Schipper en collega Broekhuis. En vanuit participatie hebben we aan collega Broekhuis gevraagd. Neem jij nou het element van dit specifieke zaak, namelijk het IJsmaangebouwtje en de evenementen die daar plaatsvinden door de ouderen. Neem dat voor je rekening binnen dat project. Dus zo hebben we hem intern ingevuld, vandaar dat collega Broekhuis het antwoord geeft, daar waar we als voltallige BNW dit een ongelooflijk belangrijk element vinden. Ik kijk even rond of u behoefte heeft aan een tweede termijn of een enkele vraag. Dan zegt u kunnen overgaan tot besluitvorming. Doe even hetzelfde rondje. Mevrouw Guldenaar. Dank u wel, voorzitter. Mevrouw Broekhuis legt heel mooi uit dat zij diverse gesprekken heeft gehad. En dat Nijhuis belooft en dat er van alles uitkomt. Maar eigenlijk is dat exact hetzelfde antwoord waar u toen ook zo'n groot bezwaar had tegen wethouder Hosper. Dat hij steeds met datzelfde antwoord kwam. Ja, het komt wel en we zijn de gesprekken aan het voeren. En ik weet nog de strijd tussen u en wethouder Hosper over de voortvarendheid in dit dossier. En dat maakt ons nog steeds, en dat geeft ons ook steeds de zorg, dat het er gewoon nog niet staat. En tuurlijk kun je aan gas niet trekken en wordt het niet langer. Beetje koemest helpt misschien wel, maar... U kunt niet aangeven dat u toen de tijd zei dat wij het voortvarende moesten oppakken. Want de praktijk blijkt nu een jaar later dat het in de praktijk gewoon niet zo werkt. Bij veel dossiers werkt het niet zo. Even dat gezegd hebbende. En u geeft aan die tijdelijke units die zijn makkelijk neer te zetten. SVH wil daar ook absoluut bij helpen. Nou, dat vind ik een mooi streven. Maar dat vind ik niet genoeg. Want als 1 juni dat gebouw weggaat, wil ik ook dat 1 juni of de eerstvolgende periode dat mensen daar zitten, dat daar ook gewoon niet staat. En niet dat ze een week of twee of drie moeten wachten voordat daar een unit gezet wordt, dat ze daar weer terecht kunnen. Dat is voor de mensen niet fijn. Ze hebben een bepaald ritme. Dat willen ze ook volhouden. Dus ik wil graag, en die toegezegging heb ik eigenlijk nog niet gehad, dat ik ook zeker weet, onze VVD, dat het gebouw er staat op het moment dat het andere gebouw afgebroken is. En het liefst op dezelfde plek. En de voorzieningen zitten er. Dus ik zou graag willen weten of dat realiseerbaar is. Wethouder Broekhuis, in het kader van het groeizame weer van de afgelopen week. In het kader van het groeizame weer. Ja. De discussie over de invulling van de Hof van Blom en de snelheid van Nijhuis, die ga ik niet overdoen. En volgens mij hoef ik, als er één raadslid is in deze zaal, die ik het hele proces rondom de realisatie van de Hof van Blom niet hoef toe te lichten, dan denk ik dat u dat bent. Alle besluiten waren genomen, onomkeerbare besluiten, nadere invulling voor het feit dat er geen bibliotheek in kwam. Afijn, daar laat ik het bij. Wat we nu doen is proberen om zo snel mogelijk als dat kan, en daar tegemoet te komen we aan Nijhuis om het geheel nog wel gerealiseerd te krijgen. En neemt u maar van mij aan dat er iedere keer wel weer wat kwam waar we ons licht over hebben laten schijnen en waar wij toezeggingen over hebben gedaan
om daar medewerking aan te verlenen. Zo is het wellicht in het, als er gebouwd gaat worden ook noodzakelijk dat de huisartsen een tijdelijk onderkomen krijgen. Ook daarvan hebben wij gezegd, daar gaan wij zo snel als dat mogelijk is aan meewerken. Want er zal toch een tijdelijke vergunning afgegeven moeten worden. Met betrekking tot de units op het ijsbaanterrein. Kijk, als ze op dezelfde locatie moeten komen als waar nu het ijsbaangebouw staat, dan is alles en iedereen erbij gebaat dat het ijsbaangebouwtje ook zo snel mogelijk afgebroken wordt. En, want daar liggen alle voorzieningen kant en klaar, elektra en noem het maar op, om daar dan ook die tijdelijke units zo snel mogelijk op te zetten. Er zal even een moment zijn dat er dan geen activiteiten zijn. En volgens mij is iedereen zich daar bewust van. Ik kijk rond, want ik had voorgesteld enkele vragen toe, maar we zijn toch bezig met een heuse tweede termijn. Dan doen we dat. Ja, ook wij hebben veel zorgen rondom de Hof van Blom. Om de realisatie daarvan, ook geluiden die we ons bereiken vanuit de dokterspraktijk zijn zeer zorgwekkend. Of dat het hele zaak nog wel rondkomt ten aanzien van de exploitatie van de Hof van Blom. En wij delen die zorg. De zorg ten aanzien van een vervangende accommodatie voor de ouderen, daar heb ik alle vertrouwen in mevrouw Broekhuis. Want ik weet dat mevrouw Broekhuis in de vorige raadsperiode zich bijzonder ingespannen heeft daar. Dus ik neem ook aan dat zij ook dit tot een succes gaat brengen om daar te komen tot een vervangende huisvesting. PvdA-fractie, meneer Keizer. Ja, bij de commissievergadering kregen wij nog niet echt het warme gevoel bij vanuit het college in de volle breedte dat er iets geregeld zou gaan worden. Daarvoor hebben we hier nu die discussie gevoerd. Ik denk een goede discussie. En de reactie die we nu gehad hebben, die stemt ons wel positief. Dus wat ons betreft kunnen we naar besluitvorming overgaan. Zeker. CDA, de heer Jurk. Ja, dank u wel, voorzitter. Ik dank het college voor de beantwoording. Mijn zorgen over overschrijdingen, die houd ik toch wel. En dat is ook eigenlijk mijn stemverklaring zeg maar, bij dit onderwerp. Voor de rest, akkoord met het voorstel om het zo op te lossen bij de ijsbaan. En ik denk dat het goed is, de weg die het college heeft ingeslagen om de problematiek van de ouderen daar op te lossen. Ik heb er het volste vertrouwen in dat daar een goede oplossing komt en dat het college ook kiest voor een sobere, doch doelmatige oplossing. ChristenUnie, de Kers. Ik kan alles herhalen, maar we zijn blij met de toezeggingen die het college heeft gedaan. Dank u wel. Ik zag geen vragen meer aan het college, alleen raadgevingen. Mevrouw Krulnaar. Eén vraag is nog niet beantwoord. Dat was eigenlijk het laatste vraag waar wij het college opgeroepen hebben om eigenlijk een keuze te maken in de bestaande begroting. Hebben we eigenlijk nog geen antwoord gekregen als zo'n traject zo lang loopt, waarom dat niet in de bestaande begroting is meegenomen en nu uiteindelijk dit met de overschrijding ook dit krediet gesteld wordt. Ik heb dan nog een antwoord gegeven geworden in een van de wethouders. Mevrouw Hospers. Het is een dossier waar we, geloof ik, vanmiddag maakten we de balans op, 5 jaar mee bezig zijn geweest. Dus u weet ook vanuit de vorige periode dat we daar met andere collegesamenstelling ook heel erg lang over gesproken hebben. En ook in de vorige collegeperiode al de wens hadden om hier tot een goede overhandeling te komen. Eigenlijk de stappen die we nu hebben, daadwerkelijk finaal hebben gemaakt. Als u vraagt naar de dekking die er tegenover staat. Ik heb nog niet zoveel gezegd over dat dossier. Ik heb wel een aantal dingen gehoord over, had je dat niet beter kunnen plannen aan de voorkant? Ik denk dat wij het heel goed gepland hebben aan de voorkant. En tegelijkertijd zijn er soms onvoorzienbare elementen die optreden, waardoor je dit niet helemaal dicht kunt rekenen. Verklaart dat alles? Ik denk het niet. Maar mede het element dat het zo lang geduurd heeft, speelt zeker mee. De toezegging om dat op te lossen bij de huidige begroting is denk ik niet reëel. Als ik kijk waar wij nu voor staan en de signalen die u hebben gegeven, al in de eerdere auditcommissievergadering over de financiële zorg die wij nu hebben, daarbij weet u dat in die context het niet past om dit binnen de bestaande begroting op te pakken. Dus als u zegt van, wilt u dat als een toezegging bij ons neerleggen? Nee, zeker niet. Misschien op aanvullend, want volgens mij prima beantwoording. Maar het hoeft ook niet, want we kunnen namelijk activeren in de begonnen die we in dat gebied hebben. En we gaan niet voor niks die ijsbaan verplaatsen. Daarmee komt er een gebied vrij, geschikt voor andere functies. En dan is het heel verdedigbaar om die boekwaarde daarmee te verzwaren. Dat gaat dus niet ten koste van wonen of zorg of onderwijs. Nee, dat is gewoon een normale gang van zaken in gebiedsontwikkeling. Dat je gewoon waarde toekent aan de gronden die ontwikkeld kunnen worden daardoor. Dus ja, ik ben blij dat het buiten de bestaande begroting kan. En dat wij relatief makkelijk de verplaatsing uiteindelijk kunnen financieren op deze manier. Daar verschillen wij van mening.
Ik ga het voorstel in stemming brengen. Het voorstel luidt een krediet beschikbaar te stellen ad 375.328 voor het afronden van de gebiedsontwikkeling uitloopgebied Asseraan en aankoop van 2 percelen van ProRail. ProRail, wie zijn daarvoor? Dan zijn de fracties van D66, PvdA, CDA en ChristenUnie tegen. Fracties van de VVD, de meeste voorstel aanvaard. We hopen elkaar op een hele strenge winter, dat is wel helder. En het lek moet boven water. Dat eerst. Het Convenant Regionale Samenwerking, BWMO. D66, u had met name gevraagd voor agendering. Als ik me goed herinner, geef ik u als eerste het woord. Ja, dank u wel, voorzitter. In de vorige commissievergadering hebben wij de vraag gesteld aan de wethouder over de te verwachten verliezen na decentralisatie van beschermd wonen en de invoering van het objectieve verdeelmodel. Uit de beantwoording van de vragen bleek dat het Stentor-verhaal wel degelijk klopte. Dat komt neer op een omslag van een licht overschot naar een zwaar tekort in 2021, ook als we daarbij rekening houden met een verrekening van het Solidariteitsfonds. Een tekort waar wij als gemeente ook geen invloed op hebben. De grote uitgaven worden nu gedaan door de centrumgemeente Apeldoorn. Ook de inkomstenontwikkeling ziet er niet gunstig uit. Het kabinet geeft weinig uit en derhalve zal de trap op, trap af methodiek geen zoden aan de dijk zetten. Daarnaast speelt nog een mogelijke greep van de WLZ in het beschermd wonenbudget. Ook de te verwachten beschermd wonen trends wijzen niet op gunstige ontwikkelingen. Het gebruik van beschermd wonen zal groeien. Er zal meer lokale opvang nodig zijn. Er is extra uitstroom te verwachten uit andere regelingen en voorzieningen. Lokale opvang moet uitstroom uit de centrale voorziening bevorderen. Import van opvang uit andere gemeenten is te verwachten. Kortom, er is geen positief element te bekennen en de trends geven aan dat het alleen nog maar slechter zal worden. Het beeld. Ik kom even tussendoor, want ik merk dat het geluid in de hal zo sterk is dat u overstemd wordt. Dat is niet de bedoeling. Nee. Dank u wel. Men is uiterst blij daar, denk ik, of niet? Bedankt, de heer Van Tiel. Het beeld naar 2020 is onzeker. En zoals het nu lijkt, zeer nadelig. D66 is niet geïnteresseerd in een vierde verlieslatende lood aan het sociaal domein. Voor ons ligt nu een convenant waar wij als gemeente beloven de tekorten aan te vullen zonder maximum. D66 is van mening dat we daar als gemeente niet mee in kunnen stemmen. Overigens hebben wij dat geld als gemeente ook helemaal niet. Nu ook niet nodig nu al afspraken te maken over de periode na 2020. De pijn in het convenant zit wat ons betreft vooral in artikel 7. Als wethouder sociale zaken kan ik mij voorstellen dat de wethouder voor dit convenant is, maar als wethouder financiën zouden alle seinen op rood moeten staan. We kunnen dit convenant niet amenderen en dus zijn we genoodzaakt om niet in te stemmen met dit raadsvoorstel. Dank u wel. Andere fracties? PvdA? Nou ja, voorgaande keer had ik al aangegeven dat wij eigenlijk blij zijn met het convenant. Maar ook heb ik de zorgen die de heer Kort heeft. Alleen, ik lees misschien het artikel anders, want ik zie nog niet dat er gesproken wordt over een tekort, maar wel over een korting. Wellicht kan de wethouder dat nog toelichten. Ja. CDA-fractie, mevrouw Van Duinen. Nou, zoals wij tijdens de commissievergadering al hebben aangegeven, had dit bespreekstuk wat het CDA betreft gewoon een hamerstuk kunnen zijn. Onze liberale fracties willen dit dossier graag bespreken. D66 heeft dat al gedaan. Wij zijn ook graag benieuwd naar wat de VVD hierover te zeggen heeft. Succes. Dat komt zo, denk ik. Ja, voor het rondje. Mevrouw Brouwer, van de ChristenUnie. Dank u wel. We hebben inderdaad ook wel onze zorgen, zoals meneer Kort dat al heeft. Wij snappen de pijn wel die daarin zit. En wij willen graag van de wethouder ook weten hoe het verder de uitwerking gaat van het convenant. En dan vooral, want
Het beoogde effect is het maken van solidariteitsafspraken om de continuïteit van ondersteuning van de cliënten ook na de komst van een nieuw operatieve verdeelmodel te waarborgen. En daarnaast wordt afgesproken hoe om te gaan met reserves en te verwachten overschotten. Maar die te verwachten overschotten die zijn er waarschijnlijk niet. Dat worden de verwachte tekorten. En wij zijn erg benieuwd hoe dat ook in de uitwerking van het convenant ook ingericht gaat worden. Want naar onze mening is het vooral belangrijk dat er gekeken gaat worden naar de risico's die je samen gaat delen. En de risico's die je samen kan verdelen. En daar ook de voor- en nadelen van gaat doen. En natuurlijk is het heel fijn om gezamenlijke tekorten en overschotten te dragen. Maar ons inziens is het belangrijk dat de risico's goed in beeld hebben en dat op basis daarvan de middelen verdeeld worden. Het doel van de vereniging moet dan ook zijn niet de kosten verdelen, maar risico's dragen. Dus waar zitten de risico's en hoe gaan we die samen dragen? Dat is onze voornaamste vraag aan de wethouder. VVD-fractie, u werd al uitgenodigd. Ja, voorzitter, dank u wel. Buurvrouw. Ja, ik zal even voor de kijkers thuis ook even de korte samenvatting geven wat hier voor ligt. Vanaf 1 januari 2019 neemt Hattem informeel deel in de regio Oost-Veluwe. Dat zijn Apeldoorn, Brummen, Epe, Heerde en Voorst. Waarbij Zwolle tot aan de komst van het nieuwe objectieve verdeelmodel, wat al genoemd is, gepland op 1 januari 2021, formeel nog de budgethouder voor Hattem blijft. Met implementatie van het nieuwe verdeelmodel gaat de rijksvergoeding rechtstreeks naar de individuele gemeenten. Maar met het voorliggende convenant is het de bedoeling om alsnog een gezamenlijk budget in te richten. Het beoogde effect is het maken van solidariteitsafspraken om de continuïteit van de ondersteuning van de cliënten van het maatschappelijk opvang en beschermd wonen te waarborgen. Dat klinkt voor ons als VVD ook goed. Verder is het positief dat het conceptconvenant is besproken met de werkgroep Sociaal Domein en dat zij met de voorhanden kennis van toen geen concrete aanbevelingen hebben gedaan. Alleen waren zij en ook wij in eerste instantie niet op de hoogte van de miljoenenkorting, oftewel 26 miljoen die Apeldoorn boven het hoofd hangt. Dat blijkt ook al uit het convenant, waarin wordt gesproken over het verdelen van overschotten, zoals net ook is benoemd, en het ontbreken van een maximale aansprakelijkheid. In procenten is Hattem misschien klein, maar absoluut kan het voor ons om hele grote aantallen gaan. Volgens Apeldoorn moeten dus de gevoerde gesprekken leiden tot de al eerder genoemde financiële solidariteit. Met andere woorden, we sluizen straks ons geld door naar Apeldoorn. Gezien de onzekerheid, onduidelijkheid over het verdeelmodel, is het volgens ons niet het moment voor dit convenant. Zo wordt in het raadvoorstel ook aangegeven dat de vorming van het regiebudget moet plaatsvinden zodra het nieuwe verdeelmodel is gepubliceerd. Op dit moment vinden er nog nadere gesprekken plaats tussen Rijk, VNG, de Vereniging van Nederlandse Gemeentes en de gemeente zelf, die nog kunnen leiden tot andere cijfers, zowel positief als negatief. Dus bij intensievere en geformaliseerde samenwerking is volgens ons de VVD openheid van zaken en vertrouwen nodig. En dat blijkt onder andere niet uit de wijze waarop wij als regionale gemeente, gemeenteraad, op de hoogte zijn gebracht van deze mogelijke miljoenenkorting. Ook vinden wij het belangrijk de financiële positie van de gemeente ten aanzien van maatschappelijk opvang en beschermd wonen te borgen. Maar op deze wijze wordt dat lastig. Kortom, laten we niet te snel van stapel lopen, maar eerst samenwerken. Openheid van zaken geven, vertrouwen opbouwen en daarna als er sprake is van een gelijk speelveld, een convenant met financiële solidariteit. De verschillen zijn nu nog niet te overzien. Bedankt, voorzitter. Dank u wel. Wethouder Hospers, die het woord. Dank u wel. Goed om te horen dat alle partijen onderkennen dat intergemeentelijke samenwerking op maatschappelijke opvang en beschermd wonen nog steeds van groot belang is. En dat we met z'n allen willen nadenken over hoe gaan we dat op een goede manier borgen. Een aantal zaken om te benoemen. Ik heb een aantal zaken gehoord dat ik denk, daar moet ik misschien iets meer duidelijkheid over geven, want die leeft een verkeerd beeld. Ik begin even bij de ChristenUnie. Daar werd gesuggereerd van, de bestaande overschotten worden tekorten. Nee, de bestaande overschotten blijven overschotten en komen bij ons. Alleen de bedragen vanaf 2021 staan ter discussie. Wat ik lastig vind is dat de bedragen die hier nu over tafel gaan als feiten worden gepresenteerd. U weet ook dat in de raadsvragen die wij beantwoord hebben, dat op dit moment er een groep is en die studeert over hoe zou dat verdeelmodel er zo meteen uit moeten komen te zien. In die publicatie werd al geen eens cijfers genoemd, want zo prematuur is het en met zoveel voorzichtigheid moet dit worden omgeven. De bedragen die later eraan gekoppeld zijn, dat zijn bedragen die u niet nu als een voldoende feit mag zijn. Dat is weliswaar een indicatie en ook een heel zorgelijke indicatie. En een tussenstand waarbij onze centrumgemeente Apeldoorn in deze context hard aan het lobbyen is met het Rijk, omdat het zo niet kan. En voor uw beeldvorming, waar u de indruk heeft dat wij naar Apeldoorn zijn gegaan en Apeldoorn een groot tekort heeft, we zaten tot voor kort in Zwolle
En ik heb de cijfers van Zwolle ook. Die hebben namelijk op dit moment 88 miljoen voor beschermd wonen. En die moeten daarvan 55 miljoen inleveren. En nadat die WLZ-decentralisatie opvond, 61 miljoen van dat bedrag. Dus de uitdaging in Zwolle is minstens zo groot als dat in Apeldoorn is. Dus dit is wat dat betreft een probleem wat op ons afkomt, wat enorm groot kan zijn. En waar we hard mee bezig zijn om dat goed in te lossen met VNG enzovoort. Maar ik vind het heel lastig om nu al voor te sorteren op deze bedragen, omdat ze zo prematuur zijn. Wat ik ook lastig vind, is dat we zijn in deze regio goed met elkaar bezig. Op een hele lichte vorm. Hè. We hebben geen gemeenschappelijke regeling. Dat doen we op basis van goed vertrouwen. Dat hebben we bij jeugd ook gedaan. En ik vind het heel positief dat wij hier collectief de intentie uitspreken. Dat we zeggen, het is een regionale functie. En als regio willen we daar in collectiviteit de verantwoordelijkheid voor nemen. En dat leggen we niet bij één gemeente neer. Omdat één gemeente ooit centrumgemeente was en die wordt gekort, blijft daar het probleem liggen. Nee, MOBW is een regionaal onderwerp en dat pakken we regionaal op. En als we regionaal een probleem hebben, dan hebben we dat met z'n allen. En niet alleen de centrumgemeente. En om in kader van solidariteit nou te zeggen van, nou ja, het past ons nu even niet, want misschien moeten we geld inleveren. Dat is wat mij betreft, zeg ik, geen goede basis van samenwerking. Op het moment dat je met z'n allen die solidariteit wil betrachten, zeggen we nu, we zullen moeten zien zometeen hoe we tot verdeelsleutels moeten gaan komen. Maar wij zien het als een regionale uitdaging. Regionaal gaan wij zorgen voor goed MOBW. En het is onze taak met name om bij het Rijk te zorgen dat we de middelen krijgen voor de zorg die wij hebben. U refereerde aan andere loten aan het sociaal domein die sterk verlieslatend zijn. Ook daarbij ziet u dat landelijk alle gemeenten problemen hebben met jeugdzorg. Het kan niet anders dan zo zijn dat het Rijk hier zijn consequenties aan verbindt en constateert dat als alle gemeenten die problemen hebben en in grote financiële problemen raken, dat het Rijk daarbij een taak heeft neergelegd die niet correspondeert met de middelen. En hier durf ik op persoonlijk titel wel te zeggen dat wij natuurlijk niet akkoord gaan als wij een taak krijgen waar 20 miljoen tekort op komt. We zullen het echt niet toestaan dat onze begroting zo zwaar onder druk wordt gesteld door. Daar gebruiken we onze lobbykanalen voor, daarvoor zitten we bij de VNG, daarvoor hebben we onze lijnen met onze Tweede Kamerfracties. En ik roep u ook wederom op om die lijnen strak te houden en om te blijven lobbyen voor dit onderwerp. Ik ben blij met de toezegging die we laatst nog hoorden van de VNG, dat er in mei al een brief gaat komen, nog voor de mei-circulaire uit, waarbij meer duidelijkheid komt over jeugd. En ook MOBW is zo'n onderwerp waarvan je ziet dat er nog heel veel onduidelijkheid bestaat, maar waarvan ik volledig achter het standpunt sta dat dit een regionaal probleem is wat we regionaal willen oplossen en wat we in collectiviteit moeten gaan doen. Dus daarom ben ik blij met het convenant dat voor ligt. U ziet dat er inderdaad nog de nodige vraagtekens bestaan. Ik roep u op om de cijfers die op dit moment als zeer preconcept worden genoemd niet meteen te verheffen tot de absolute waarheid, maar begrijpen dat dit een tussenstand is in een berekening die wat mij betreft nog volstrekt ontoereikend is. Goed, dank u wel. We kijken de behoefte is aan een tweede termijn. De heer Kort? Ja, ik begrijp dat Zwolle nog een groot probleem heeft, maar daarmee word ik er niet geruststelder op, word ik er alleen maar nog zenuwachtiger van. Ik zit hier voor het algemeen belang van deze gemeente en als ik een risico op mij af zie komen waarvan ik denk dat is behoorlijk en we weten allemaal dat beschermd wonen gaat om heel veel geld. Dan denk ik dat ik hier als raadslid aan de bel moet trekken. En dat betekent dus dat het voor mij een risico is waar ik eerst duidelijkheid over wil hebben voordat ik zou instemmen met een dergelijk convenant waar we dat risico nu al op voorhand aangaan. Ik zit inderdaad niet te wachten op nog een lood, een verliesleidende lood. We hebben er inderdaad al te veel en ik haak dan ook even aan met wat de heer Juk zei, we hebben op diverse terreinen al waar geld bij moet. En daar komt ook een keer een einde aan. Dus ik denk ook dat we wel degelijk naar de financiën van de gemeente moeten kijken van wat we wel kunnen dragen en niet. En als we daar maar naar moeten kijken, dan denk ik dat dit een gerechtvaardigd risico is. Waar ik niet in mee kan gaan. En als de andere partijen daar wel in mee kunnen gaan, dan moeten zij dat weten. Maar wij vinden het onverantwoord. Ik proef hier iets van een stemverklaring. Ik loop het rondje verder. Nee, ik snap aan de ene kant het probleem van de heer Kort. Want ja, als zometeen inderdaad gemeente Apeldoorn fors tekort heeft, ja, dan draaien wij daar ook voor op. Aan de andere kant profiteren wij ook van deze samenwerking. Want wij kunnen dit ook niet alleen dragen. Dus het is een beetje kiezen tussen twee. Het is niet beide even goed. Aan de andere kant hebben wij wel het vertrouwen hierin. En hebben wij verder geen vragen meer. Dank u wel.
Fractie van het CDA. Mevrouw van Duinen. Ja, nee, wij begrijpen ook wat de heer Kort zegt. Maar aan de andere kant, ja, je kunt het bekijken van twee kanten. Wij zien graag het voordeel van de twijfel in, dus wij gaan akkoord met het voorstel. Mevrouw Brouwer, ChristenUnie. Dank u wel, voorzitter. Ja, dit is, het is inderdaad een lastige kwestie, want het is, zijn veel risico's. Kunt u nog, misschien nog aangeven of u in het proces nog meer de risico's, zeg maar, een beetje dat u nog de touwtjes in handen kan hebben in, de, in het leiden daarvan? Kunt u daar misschien nog iets meer een toezegging naar doen dat u dat, hoe dat gaat lopen? Of even vertellen, een toezegging, maar in ieder geval dat u even melden kunt hoe het gaat. Ja. Fractie van VVD. Dank u wel, voorzitter. De heer De Boer. Ja, de uitbeantwoording van de wethouder, ja, dat hadden we ook eigenlijk al in ons mondeling betoog meegenomen. Dat er op dit moment inderdaad nog gesprekken plaatsvinden tussen het Rijk en de VOG. Nou ja, die kunnen leiden tot andere cijfers, dat kan positief en negatief zijn. Maar ja, ik denk dat het verstandig is dat we gewoon op dat moment, of als we kijken naar de toekomst, een pas op de plaats maken. Want er worden nu al wel zaken vastgelegd zonder een stand van zaken. En we hebben al wel een inkijkje gekregen. En het zal nog wel plus of wat min worden. Maar we kunnen ons daar nog niet voldoende op voorbereiden. Dus ik denk dat we dit nog niet moeten doen. En dat heb ik. Oftewel, nog weer kortom, laten we niet te snel van stapel lopen. Eerst samenwerken, daar zijn we zeker achter. Openheid van zaken geven. Vertrouwen opbouwen voor de aankomende jaren. En daarna, als er sprake is van een gelijk speelveld, een convenant met financiële solidariteit. Als de tijd rijp is. Dank u wel, wethouder Hospers. Dank u wel. Allereerst, hoe houden we grip op deze materie? Een hele terechte vraag wat mij betreft. Wat we bij beschermd wonen proberen, is zoveel mogelijk mensen uit intramurale instellingen met zware zorg zoveel mogelijk thuis te huisvesten, met ambulante hulp. Daarvoor hebben wij al verschillende acties in gang gezet. De opstapregeling is recent genoemd. En onze afspraak met de centrumregeling is, wij moeten zorgen voor voldoende aanbod in huizen en in zorg, dat mensen zoveel mogelijk in onze eigen gemeente kunnen blijven wonen. Ik stel daarbij wel de vraag waar iemand vervolgens kiest om te gaan wonen, want volgens mij heb je ook nog een zekere vestigingsvrijheid daarin. Dus wat dat precies gaat betekenen, vind ik ongelooflijk ondoorzichtig. Maar de intentie die we hebben met z'n allen is zorgen dat mensen dus zoveel mogelijk ambulant thuis gaan wonen. Daarvoor hebben we ook een transformatieagenda beschermd wonen, regionaal en lokaal, om dat zoveel mogelijk op inhoud te beïnvloeden. Dus daarmee proberen we, als we dat uitvoeren, ook de kosten naar beneden te brengen, omdat het veel goedkoper is om mensen ambulant te huisvesten, los van het feit dat het beter voor ze is dan wanneer ze intramuraal zitten. Dat is één. En daarnaast zijn we gewoon volop bezig in collectiviteit met een lobby om dit op een stevige manier neer te zetten. En dat maakt voor Apeldoorn nogal uit als Apeldoorn spreekt namens de gemeente Noord-Veluwe of als Apeldoorn als zelfstandige gemeente alleen. Dus daarin trekken we ook gezamenlijk op. En dan moet u zich voorstellen dat bijvoorbeeld Detlef Sizo, wethouder in Apeldoorn, ook in de VNG-commissie Financiën zit. En op die manier proberen we via allerlei lijntjes toch te beïnvloeden en te zorgen dat dit in ons positiever uit gaat vallen. Want de zorgen zijn terecht, als je deze cijfers ziet, groot. Aan de andere kant, en lessen, ervaringen uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst. Maar in de afgelopen jaren heb ik bijvoorbeeld met name in Zwolle steeds gemerkt dat we met enorme tekorten te maken hadden. Dat er ongelooflijk hard gelobbyd is en dat enorme tekorten uiteindelijk zelfs zijn omgebogen tot lichte voordelen. En dat is helemaal niet een voorland waarmee ik u zand in de ogen wil strooien en zeggen het gaat allemaal wel loslopen. Maar ik weet wel dat bij dit onderwerp altijd hele grote bedragen gekoppeld zijn waar ook nog heel veel mutaties in zitten. Dus daarom ben ik ook met name de oproep aan het doen. Neem deze cijfers nou niet meteen als gegeven voor nu. Het gaat ons nu om het feit dat we zeggen, ook al is die onzekerheid daar, wij willen het als een regionaal collectief probleem oppakken. En daarbij schuiven we Apeldoorn als centrumgemeente en zometeen als toch budgethouder namens de verschillende gemeenten naar voren om dat op een goede manier voor ons te regelen. Tegelijkertijd ziet u welke beperkte bedragen wij als gemeente gaan krijgen. Ik weet niet precies hoe het zometeen gaat met het woonplaatsbeginsel, maar als dat betekent dat wij zometeen bijvoorbeeld ook aan de lat gaan staan voor intramurale instellingen in een centrumgemeente, die nu door een centrumgemeente worden betaald, en dat zit ook in het convenant. En je zou dat als Hattem zelfstandig willen gaan doen, dan ben ik heel nieuwsgierig hoe dat financieel zou uitpakken. Dat zou nou namelijk veel financieel ongunstig kunnen zijn dan wanneer dat een collectiviteit oppakken. En ik kan het helemaal niet doorrekenen, dat weet ik allemaal niet. Ik weet wel dat we in dit convenant zeggen, alles wat in een centrumgemeente intramuraal zit, wordt door de centrumgemeente via dat budget geregeld en wij pakken het ambulante gedeelte. Dus ja, het is ontransparant, maar wat vooral gevraagd wordt hier is dat wij zeggen, wij gaan als regio in collectiviteit optrekken, ook als zo meteen op financiële solidariteit aankomt en inderdaad, we weten niet waar het op uitkomt. En als we wel wisten waar het op uitkwam,
Ja, dan hoef je soms ook helemaal geen solidariteitsafspraken meer te maken, want dan zijn al die dingen al een gegeven. Ook hierin willen we Apeldoorn als, als regiogemeente de steun geven. Dat we zeggen, het sociaal domein doen we op jeugd, WMO en beschermd wonen in collectiviteit en samen. En binnen deze regeling vinden wij het gepast om op deze manier ook samen op te treden. Ik hoop dat het voldoende antwoord is. Bij deze slotwoorden. Ik wil toch nog één vraag stellen aan de wethouder waar ik eigenlijk geen antwoord op gekregen heb. Ik heb de suggestie gedaan. Dat wij ook niet, wij zijn niet tegen samenwerking en ook niet tegen solidariteit. Maar gezien de onzekerheid zouden wij graag artikel 7 uit het convenant willen schrappen. Is dat een optie voor de wethouder? Dit is een regionaal convenant door alle gemeenten op deze manier vastgesteld. Wij kunnen niet individueel een ander convenant sluiten met andere gemeenten. Dit is een take it or leave it deal. Helder. We kunnen overgaan tot stemming. Er wordt voorgesteld instemmen met... Het convenant regionale samenwerking maatschappelijke opvang / beschermd wonen Oost-Veluwe. Wie zijn er voor? Het zijn de fracties van PvdA, CDA en ChristenUnie. Wie zijn er tegen? De fracties van D66 en VVD. De meest voorstel aanvaard. We komen tot het extra agendapunt. Lelystad Airport. En ik kijk even in de richting van de heer Kremer, want die was degene die het aankondigde. Ja, voorzitter, dank u wel. Even een heel klein stukje terug. Op 11 februari hebben wij in deze raad gesproken, ook over dit onderwerp, meneer Wenkel. En toen hebben wij nog een keer vastgesteld in deze raad, unaniem, dat de opening van Lelystad pas kan plaatsvinden als het luchtruim opnieuw ingedeeld is, waarbij de laagvliegroutes zijn verdwenen. We hebben toen het gebeuren in Wezep gehad, waarbij er een presentatie kwam voor een alternatieve route voor de bocht bij Wezep, zoals het heet. Daar waren we erg ontevreden over, omdat dat voor Hattem erg slechte gevolgen had. Daar hebben we ook persberichten en andere dingen over uitgebracht. En op een gegeven moment heeft de minister dat ook teruggetrokken. En toen is er op een gegeven moment gezegd dat er opnieuw een aantal variabelen zouden worden gepresenteerd. Dat is ook gebeurd op 16 april... En op 18 april kwam er een brief van de minister met een aantal bijlagen erachter. En toen zag je direct al dat dat toch wel een hele rare, vreemde zaak zou zijn. Dat als wij daarin meegaan. Maar misschien is het goed in de tussenfase even na deze intro, voorzitter, dat u even aangeeft wat de ervaringen zijn geweest van het college van BNW op 18 april. Omdat wij hebben een keurige raadsinfo gekregen. Maar wat is nou uw gevoel geweest op die datum, op 16 april, waarbij twee dagen later er een brief kwam waarbij ik zo nog wel graag verder op in wil gaan? Nou, op 16 april is zowel aan de zes colleges moet ik zeggen, inclusief Kampen en Zwolle, de vervolgstudie gepresenteerd op de varianten zoals die voorlagen. U kent ze allemaal, ik ga er even op inhoud niet verder op in. Dat heeft te maken met fine-tuning, andere banen, et cetera. Toen is al aangekondigd dat op korte termijn er startnotitie zou komen in verband met het vervolg van de herindeling van het luchtruim. En op 18 april was dat zover. Waar wij in eerste instantie... Nou, zou ik even wat anders stellen. Je bestudeert zo'n notitie uiteraard. En wat ons opviel was toch een licht gevoel van euforie in de Tweede Kamer en anderszins. Waar men dacht, nou hiermee is het probleem opgelost. Als je er goed in doorleest, dan is dat nog geen zin het geval wat ons betreft. En het risico zit er nog zeer wel in dat de route zoals die nu voor ligt, binnen de P-plus variant om het maar even te noemen, dat die nog steeds blijft. We zijn het op een grotere hoogte, maar met het risico dat juist op die route gas gegeven wordt. En dat betekent iets voor de decibellen. Dus dat betekent dat daar wat ons betreft zeker geen... zekerheid is dat het probleem ermee opgelost is. Dan zeg ik het wat voorzichtig. Nee, dank u wel. Misschien is het goed dat u dat even toegelicht heeft. Want wij hebben nog wat verder gekeken. En dat is ook door de verschillende fracties ook gedaan. Dus het is wel mooi dat we daar raadsbreed naar gekeken hebben. En het is ook mooi dat ik dan daar iets van kan vertellen. Want wat blijkt nu? De minister heeft dus doen voorkomen in die brief dat de problemen hier min of meer opgelost worden. Erg rooskleurig voorgesteld. Maar als je ernaar kijkt, en dat staat met name in de bijlage die bij de brief van 18 april is, in bijlage 4, dan zie je dus daar staan dat de vliegtuigen in de bocht bij Wezep, direct daarna, hier dus,
gas gaan geven. En wat we ook weten vanuit alle geschriften die er zijn, dat die routevarianten die nu zijn berekend, die zijn op basis van 55 dB gegaan. Maar in de circulaires en de hand of de uitreikingen van de samenvattingen die we onder andere gekregen hebben in Apeldoorn tijdens voorlichtingsavond, dan kun je dus zien dat als ze gaan stijgen, stijgt dat met 10 dB, met 65 dB. Dat betekent dus dat wat de minister dus min of meer aangeeft, dat hier de problemen voorbij zijn, dat het hier enorm toeneemt bij Hattem, na de bocht, zogenaamd bij Wezep. Dus dat is een heel groot probleem. In feite zie je dus dat je wel kunt zeggen dat het geluid toe gaat nemen, zeg maar in Hattem-Zuid, Wezep, met 2 à 3 keer van de normale vluchten. Dat betekent ook dat er wel heel lichtzinnig door het ministerie nu een voorstelling van zaken wordt gegeven, waarbij helemaal niet in kaart is gebracht wat het betekent. Dat is helemaal buiten beschouwing gebleken bij die 4 routevarianten. Dus eigenlijk is dat toch wel een hele kwalijke zaak dat een ministerie dat zo over de schutting gooit. Waar wij nou erg bang zijn als raad, waar we bang voor zijn, is dat nu iedere gemeente, want we hebben gehoord dat er een reactie moet gaan komen door 6 gemeenten die daarbij betrokken zijn. Wij zijn heel erg bang dat nu iedere gemeente voor zich het beste voor zichzelf gaat bedenken. Dus geen solidariteit, maar gewoon ieder voor zich. En wat krijg je dan? Dan krijg je dat de minister een verdeeld beeld krijgt. En wat zegt die minister dan? Nou, dat beslis ik zelf wel, want ze komen er niet uit. Dus wij willen heel graag hier als raad met het college daarover praten. Dat wij dus willen dat er dus een gemeenschappelijk geluid komt uit deze regio. Waarbij wij heel duidelijk over zijn dat wij willen niet geconfronteerd worden met dat vele geluid, met de milieunadelen en dat soort dingen. In dat kader hebben we met z'n vijf fracties, hebben we een motie voorbereid. En daar zou ik het dictum graag nu van willen behandelen. Is dat goed, voorzitter? Graag. Dan lees ik hem eerst even zo op, zoals die ook gepubliceerd is. De raad die spreekt uit dat bij de gepresenteerde verbeteringen ten onrechte geen rekening is gehouden met de geluidstoename van stijgende vliegtuigen bij het onderzoek naar de routevarianten. Dat de geluidseffecten van alle routevarianten leiden tot onaanvaardbare overlast. Dan hebben we staan dat de 6 betrokken gemeenten bij deze routevarianten unaniem moeten concluderen dat alle varianten onaanvaardbaar zijn vanwege de geluidsoverlast en andere milieunadelen. En dat de garanties moeten komen dat de 4 voorgestelde routes en daarmee de B-plus variant over dit gebied na de herindeling van het luchtruim zijn verdwenen. En dat Lelystad Airport niet geopend mag worden voor de herindeling van het luchtruim. En gaat over tot de orde van de dag. Zo is die gepubliceerd. Nou zijn er nog wat overleggen geweest met het college, want die vond dat het unaniem moeten concluderen dat wat te stringent is om dat op deze manier te kunnen bespreken met, zeg ik maar even, de andere 5 gemeenten, of ook colleges van BNW. Nou heb ik begrepen dat het college daar zelf ook een ander voorstel voor had, maar ik wil toch nog graag de zin dat de 6 betrokken gemeenten bij de routevarianten unaniem moeten concluderen dat alle varianten onaanvaardbaar zijn, wil ik graag vanwege de geluidsoverlast en andere milieunadelen, doe ik even een ander voorstel, dat het essentieel is dat de 6 betrokken gemeenten ten aanzien van deze routevarianten tot een unaniem standpunt komen waarbij alle varianten onaanvaardbaar zijn vanwege de geluidsoverlast en andere milieunadelen. Dat is dus het voorstel met betrekking tot dat punt. Dan heeft het college denk ik meer ruimte, maar blijft er wel in staan dat deze raad het essentieel vindt dat het tot een unaniem standpunt wordt gekomen. En waarom wil deze raad dat? Als er nu nog een moment is dat die 6 gemeenten solidair kunnen zijn, dan is het nu. Want de gemeente, of de minister heeft denk ik nu het wapen in handen gegeven om, mag ik het zo zeggen, toe te slaan. Door dus routevarianten te presenteren, 4 stuks, te vragen naar wat het beste is, zonder de basis goed te hebben. Dat is echt een schandaal, vind ik. Dus vandaar dus deze oproep, eigenlijk aan het college, om dus ook deze motie te steunen.
En hier wou ik het graag even bij laten, voorzitter. Dank u wel. Ik geef naar richting wethouder Schipper, want we doen met z'n tweeën dat dossier. Wat ik niet gemeld heb net in de introductie, is dat ook de Tweede Kamer uiteraard meekijkt. Er is een algemeen overleg geweest, waarbij na de eerste euforie over het voorstel toch ook de nodige vragen gesteld werden en sceptisch was. Zo staat mij bij dat in ieder geval de fractie, Tweede Kamerfractie van de ChristenUnie aangegeven heeft dat ook varianten boven het IJsselmeer onderzocht moeten worden. Dat lijkt me heel verstandig. Dat vanuit andere fracties ook soortgelijke opmerkingen zijn gemaakt. Dus ik ben ook wel blij met het feit dat de Tweede Kamer ook daar zeer scherp op doorvraagt. De reden waarom wij wat kritisch waren op deze formulering is het woordje moeten. En je bent als Raad van Hattem natuurlijk verantwoordelijk voor Hattem en je probeert partners te vinden die daar gelijk over denken, elkaar te overtuigen. Maar het moeten, dat heeft iets imperatiefs. En het kan ook zijn dat andere raden tot andere conclusies komen. Die ruimte moet je elkaar ook gunnen, denk ik. Wethouder. Ja, ik denk dat dat inderdaad wel prettig is. Want we hebben deze week hebben we een overleg met alle andere gemeenten om te kijken van kunnen wij tot een overeenstemming komen. Ik heb begrepen in ieder geval van de Hoogovens dat zij pogen om samen ook tot een eensduidig standpunt te komen. Nou, dat zou ons helpen ook om als bestuur ook te zeggen van nou, laten we daar nou vooral bij aansluiten. Nou ja, ik ben blij in ieder geval dat er in de Tweede Kamer, maar ook in de Staten, aandacht is voor de bocht bij Wezep, om het maar eventjes zo te citeren tegenwoordig. Maar het zal met name de bocht na Wezep zijn wat het meeste effect gaat krijgen. En ik merk ook dat vanuit Heerde ook toch ook wel zeker heel kritisch wordt gekeken naar dit dossier. Dus het zou mooi zijn dat we eenduidig standpunt kunnen innemen. Ja. En ik hoop dat de motie en de dikte van de motie ons de ruimte geeft om met onze collega gemeenten in gesprek te gaan om te zoeken naar een gemeenschappelijk standpunt. En ik hoop ook dat u via de politieke partijlijn ook uw collega gemeenten, fracties, voor zover u ze aanwezig hebt, om ook te komen tot die gezamenlijke oproep. Want ik ben ook wel benieuwd hoe dit in Oldenbroek wordt ervaren, namelijk om te komen tot één gemeenschappelijke lijn. Ja, ik denk dat wethouder Schipper net zegt, wij gaan in ieder geval, en daarom is het ook van belang denk ik, dat we de motie straks in stemming brengen en het dictum dan definitief vaststellen. Want we kunnen natuurlijk allemaal als fracties, kunnen we het prachtig naar hier van de 6 gemeenten waar het om gaat, die kennen we allemaal de verschillende fracties van hieruit informeren wat we in Hattem gedaan hebben. En wellicht heeft het dan een grotere spin-off naar die 6 gemeenten en kunnen we enige invloed uitoefenen. Dan rest denk ik nog even het dictum, wat het moet worden. Zou het college kunnen leven met dat ene gedachtenstreepje, unaniem moeten concluderen dat we daar zeggen dat het essentieel is dat tot een unaniem standpunt te komen waarbij enzovoort, want dat is eigenlijk dat het essentieel is tot een unaniem standpunt te komen. Als dat gebeurt namelijk, dan hebben we een vuist gemaakt naar die minister. Want het uiteindelijke doel moet zijn dat die B-plus variant van tafel gaat. Ja. Want daar gaat het om, want dit is eigenlijk allemaal gerommel in de marge. We moeten met elkaar zorgen dat die B-plus route weggaat. Maar daar gaat het om. Ja. Ik denk als u het formuleert in de zin van wenselijk, dat u inderdaad de ruimte biedt om dat met elkaar te bespreken en met elkaar inderdaad gedragen tot een oplossing te komen. Ja, of dat u ons oproept om te komen tot een gemeenschappelijk standpunt. Dat u het college oproept om met de andere gemeenten in gesprek te gaan. Om te komen tot een unaniem standpunt. Dat zou ons de gelegenheid geven om onze collega's ook mee te krijgen. Om ervoor te zorgen dat we ook daadwerkelijk dat doen. Maar als het de gemeenteraad van Hattem is die zegt van u moet een unaniem standpunt innemen tegen de gemeenteraad van Oldenbroek of Elburg. Dan komt het inderdaad wel paternalistisch over, merk ik. Het moet wel duidelijk zijn altijd, hè, als je wat wil bereiken. Ja. Ja. Hoe formuleert u hem? Want u ligt ook aan de andere fracties natuurlijk. Zag de heer Kort met zijn vinger bij de knop? Nou, ik wou geen reactie geven, maar niet zozeer over het dictum. Ik zou ook inderdaad graag het college de ruimte geven voor manoeuvreren. Heel duidelijk. Voor mij is het ook voornamelijk het eerste punt wat het belangrijkste is. Ik heb het hosanna van de partijen in de Tweede Kamer, deel ik niet.
Zowel onze eigen vertegenwoordiger, de heer Paternotte, als de heer Bruins hebben dat volgens mij ook niet gezegd. Zowel niet in de Kamer als ook niet in Twitter. Mm-hmm. Dus ik heb de beraadslaging in de Tweede Kamer uitgebreid gevolgd. En ik had natuurlijk gehoopt dat de minister duidelijkheid zou geven over wat de algemene uitspraken die de minister heeft gedaan nou zouden betekenen. Maar dat is helaas niet aan de orde gekomen. En de minister heeft dat vandaag naar een ander algemeen overleg, wat specifiek over deze situatie zou gaan, om daar duidelijkheid over te verschaffen. Wie ik wel Hosanna heb horen noemen is de burgemeester van Ede. En dat begrijp ik ook, omdat als wij het hier natuurlijk flink stijgen, dan zal over Ede, boven Ede, zal het vliegtuig behoorlijk hoog zitten. Dus dat begrijp ik wel. Maar bij ons is er duidelijk een verslechtering te verwachten. En ik vind ook dat we dat moeten laten weten. Op dat punt vind ik een motie ook niet voldoende. Ik zou er graag toch een persbericht aan willen koppelen. Dat wij onze hier in ieder geval helemaal niet geholpen zijn met dit verhaal. Ja, ik zie zelf de pers aanwezig in de zaal. Dus wat dat betreft kan dat vrij kort, denk ik. Ja. Misschien zouden wij daar in ieder geval moeite voor moeten doen om te zeggen van dat wij hier dus dat het voor ons alleen maar een zware verslechtering is. Kan zijn. Kan zijn. Daarnaast zou ik graag de griffier willen oproepen, als wij straks een getekende motie hebben, dat wij die per mail retour krijgen, zodat ik die landelijk kan delen met onze vertegenwoordiger. De rest nog, mevrouw Gildenaar. Dank u wel, voorzitter. De heer Kremer vroeg nog om een reactie. Ik denk dat wij daar best wel voor kunnen zeggen dat de Raad het essentieel vindt. Misschien helpt dat als dat woordje Raad ertussen komt. Het is een raadsuitspraak, dus in die zin, ja. Dat het voor de Raad essentieel is, dat de 6 betrokken gemeenten, ja, dat vind ik wel. Andere fracties ook? Dat het voor de Raad essentieel is dat de 6 betrokken gemeenten ten aanzien van deze routevarianten tot een unaniem standpunt komen waarbij alle varianten onaanvaardbaar zijn vanwege de geluidsoverlast en andere milieunadelen. Nu hebben wij net een nieuwe griffier benoemd. Dus je moet even de rust geven om het op een goede manier in de motie te zetten. Ja, ik zal Oké. Wisselijk. Ja hoor. Ja, als je hem even terugleest. Dat het voor de Raad essentieel is dat de 6 betrokken gemeenten ten aanzien van deze routevarianten tot een unaniem standpunt komen, waarbij alle varianten onaanvaardbaar zijn vanwege geluidsoverlast en andere milieunadelen. Dat lijkt me goed. En voorzitter, mag ik er nog één suggestie aan toevoegen? Het is je eigen motie, dus. Ja, nee, dat is de. Nee, mijn buurman Tan Juk die gaf net aan dat het verzoek naar de griffier, dat het ook naar alle raadsleden van de andere gemeenten toegestuurd wordt, van die 6 gemeenten. Dan hebben we dat in één keer getackeld, dat men het weet. Naar de griffies dan? Ja, precies. Ja.
Goed. Kunnen jullie mee in stelling brengen? Dat is een bijna retorische vraag, maar wie is daarvoor? Er zit op het algemeen in stemmen. Ja, je mag stemmen, doe maar. Wat positief, nee. Kan niet. Duaal. Dan komen we uit bij onze rotondes. Wie mag erover het woord geven? Dank u wel, voorzitter. Van laag vliegroutes naar rondrijroutes. De schoonheidsprijs. Die verdient de aanvliegroute van deze motie misschien niet direct. Daarvoor mijn excuses. Dat kwam door persoonlijke omstandigheden. Ik hoop wel dat de uitwerking straks wel de schoonheidsprijs gaat verdienen. Namelijk dat ze prachtige rotondes krijgen in Hattem. Het is zo dat in omliggende gemeenten zie je vaak inderdaad dat rotondes worden gesponsord door lokale ondernemers. En dat heeft een wederzijds effect. Het onderhoud van die rotondes is daarmee meteen geregeld. En lokale ondernemers krijgen daardoor ook wat meer lokale bekendheid waar ze het graag willen hebben. En we denken ook dat er hier een kans ligt om een bijdrage te leveren aan de verkeersveiligheid. In allerlei overzichtjes worden onze rotondes nogal eens genoemd als punt van zorg. Dus we hopen dat deze motie hier ook toe zal bijdragen dat op dat punt er wat beweging komt. Dat is de achtergrond van deze motie. En door middel van deze motie willen we graag als fracties de wethouder vragen, of het college vragen om het mogelijk te maken dat ondernemers, lokale ondernemers, rotondes gaan sponsoren. En dat dat ook kenbaar gemaakt wordt. Zal ik het dictum voorlezen? Als u wilt. Ja. Wij verzoeken het college een regeling uit te werken die het onder voorwaarden voor ondernemers mogelijk maakt om het onderhoud van rotondes, deels of geheel, voor hun rekening te nemen met als tegenprestatie de mogelijkheid om de sponsoring op de rotonde kenbaar te maken. Om desgewenst of wanneer noodzakelijk een derde partij van deze regeling uit te laten voeren en de aspecten van verkeersveiligheid bij sponsoring van het onderhoud voldoende te borgen. En gaat over tot de orde van de dag. Goed, dus namens u alle ingediend. Wethouder Broekhuis van Rotondes. Althans, ja. Het middendeel daarvan. Ja, ik denk dat de ambtenaar die belast is met het onderhoud van het openbaar groen een vooruitziende blik had. Want vanochtend tijdens het portefeuillehoudersoverleg stond op de agenda adoptie rotondes. Dus ik heb hem later nog gevraagd van, goh, was je op de hoogte van een motie die eraan komt vandaag? Maar daar was hij totaal niet van op de hoogte. Maar we hebben dat als wens al eens een keer neergelegd. En zoals met zoveel onderwerpen ontbreekt het soms aan de tijd. Maar nu zat er ook een noodzakelijkheid aan. Het groen op de rotonde op de Gelderse Dijk is hoog nodig aan vervanging toe. Het is hier vanavond al heel veel over centen gegaan. Ook dat kost geld. En vanuit dat oogpunt gezien is er toen gedacht van, nou, misschien moeten we dan nu dit onderwerp maar eens een keer bij de kop pakken. Ik had de motie zelf kunnen schrijven. Volgens mij een jaar of 5 geleden of zo is hij aan de orde geweest. Dus we zijn er mee bezig. We gaan ermee aan de slag. En wat mij betreft gaan we dat zo regelarm als maar mogelijk is doen. Niet al te veel belemmeringen opwerpen. Kijken of de lokale hoveniers in eerste instantie bereid zijn om daaraan mee te doen. En wat betreft de verkeersveiligheid, dat lijkt me evident dat dat als eerste aan de orde komt bij een inrichtingsplan voor de rotondes. Het uit laten voeren door een derde partij. We hebben in Hattem nu 2 grote rotondes. We krijgen er 1 bij op de Zuiderzeestraatweg, dus 3 rotondes. Dat lijkt me dat we dat nog wel in eigen beheer kunnen gaan uitvoeren voor wat betreft de beoordeling van de sponsoring en de uitvoer daarvan. Dus we gaan graag mee in deze motie. We omarmen deze motie, laat ik het maar even netjes zeggen. Nou, dan neem ik aan dat die vrij snel in stemming gebracht kan worden. Akkoord. Wie is er voor deze motie? Met de algemene stem aanvaard. De rondvraag, ik begin met de ChristenUnie deze keer. Vanuit ons geen vraag, dank u. Nee. CDA, PvdA. Nee. Dan sluit ik deze vergadering met excuus voor mijn hoest en proesten.
We zullen de ronde hierover zijn, denk ik.